moet zuiver voor die dag. Al dat lenen maakt niet gek, denkste dat het maar verrekt. Alles moet zuiver voor die dag. Want ik wil er niks van missen, nee, dat geeft me echt de wie. En doe ik me vergissen, dan mis ik de zwanste dief. Alles moet zuiver voor de vaste loven. Alles moet zuiver voor die dag. Alles verzetten dan een andere oven. Alles is beter als vandaag. Stel dich voor, ik moest gewoon werken, zeg ze tegen die baas. Dit hupste kop van zweren, dit geen echt niet langs mijn naast. Alles moet zuiver voor de vaste loven. Alles moet zuiver voor die dag. Alles verzetten aan een andere oven. En de vaste loven is gestaag. En morgens gaat gebeuren, was ze echt niet met zijn kind. Denk goed van tevoren, was ze aan begin. Alles moet zuiver voor de vaste loven. Alles moet zuiver voor die dag. Alles verzetten aan een andere oven. Alles is beter als vandaag. Stel dich voor, ik moest gewoon werken, zeg ze tegen die baas. Die hupste kop en zweren, dit geht echt niet langs mijn naast. Alles moet zuiver voor de vaste loven. Speciaal welkom, of in ieder geval aan de mensen thuis die via Gennep Nieuws hebben ingeschakeld. Mooi dat jullie kijken. Complimenten voor Gennep Nieuws. Mensen thuis ook bedankt voor het kijken. Maak er een hele mooie vastelovend van. En we zien elkaar nogal. Hallo! En welkom op de Zonse Meertzitting hier in Gennep. Het is al flink druk geworden en er zullen er best wel wat bij komen. Maar wij gaan hier beginnen. De wind is vrij rustig, dus we wijken hier niet weg. Ik zou zeggen ja, kijk en luister en geniet en maak er een mooie middag van achter de buis. Nou, bekijk het maar.
En speciaal voor jullie gaan we hier een feestje bouwen. Gooi me maar in, Nico. Nu gaan we met! Komt-ie! Hop, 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 hey! Achteraan zie ik niks! Goedemiddag! Komt-ie nog een keer! Hey! Hop, hop, hey! Hop, hop, hop! Maar niet verslappen, hij wil de buur nog even. Nu maar een moment. Goedemiddag. Hebben we er zin in? Al zo lang gewacht. Hey, het is eindelijk bijna 2 uur. We gaan bijna beginnen. Mensen, wat ziet jullie er wat mooi uit. We hebben weer fantastisch weer. En we hebben een fantastisch programma. Vanmiddag hier met de meerzitting, de 19e keer. Maar we doen dat altijd openen met de prinsen. Maar voordat de prinsen, die zien nou langzaam bij naar boven, heb ik een paar officiële mededelingen. Dat zien de nooduitgangen
links en rechts van het stadhuis. De Holtstraat kunnen naar de wc. Uitgang is ook naar de Mosstraat of aan de achterkant. Als je naar de wc gaat, gaat dan ook naar de wc worden dat heurt. Die zomaar ergens. Want dan kunnen we dit feestje nog heel lang blijven vieren. En ik weet dat jij dit allemaal kunt. Dat kunnen we al 19 jaar. En dit jaar doen we dat natuurlijk weer. Ondertussen hebben we natuurlijk onze prinsen. Prins Ivo. Prins Thijs. Prinses Leoniek. En prinses Harriet hier staan. Samen met hun dansmarietjes. Zij gaan de officiële opening doen. En natuurlijk, zoals dat ieder jaar gaat, tenminste de laatste jaren. Met heel veel confetti, met een knal. En we hebben afgesproken, we doen het nummer vandaag niet alleen maar de eerste couplet. We doen hem helemaal, we hebben hele energieke prinsen. Dus die kunnen er wat van. Doe het allemaal met. Knallen er maar in, Bert. Beste paard van stal, 3 dagen op de veertuig vieren. Kom weer aan door het getuig. Met de leeuw en oze nachtegaal. Dat je beste goed, dat snap je wel. Want samen gaan weer zo begaaien. Zijn niet te haaien, geef maar gas. Iedereen die hier doet Limburgen. Is met vaste lovend goed gestemd. Door de kleuren leven weer op. Kijk dit gaas erop, kunt nemen stop. Komt weer op het pedalen stond, dan is het met de rust gedaan. Dat luurders hebben we sneller zo weer blijven 3 dagen rond. Iedereen die hier doet Limburgen is met vaste lovend goed gestemd. Gaas op de zuiger! Kom op, wie verkens willen gaan. Verstand op 0 de turbo aan. Van vuurs in het wit is het als woonzee. Is de kook zo goed wie ook. Naar de ene der van Hering Hilch. Die het leste beerbuurt tegen schild. Kom, laat nu de glazen nog eens drinken. Niet bedenken, geef maar gas. Met vaste lovend goed gestemd. Door de kleuren leven weer op. Kijk het gaas erop, kunt nemen stop. Kom weer op de pedalen stond, dan is het met de rust gedaan. En luurders hebben we sneller zo weer blijven 3 dagen rond. Iedereen die hier doet Limburgen is met vaste lovend goed gestemd. Vaste lovend goed gestemd. Door de kleuren leven weer op. Kijk het gaas erop, kunt nemen stop. Komt weer op de pedalen stond, wat is het met de rust gedaan. De luurders hebben we sneller zo weer blijven 3 dagen rond. Iedereen die hier doet Limburgen is met vaste lovend goed gestemd. Ja. Wat een begin, dankjewel.
prinsen en prinsessen. Jongen, die hebben er zin in. Jullie ook, neem ik aan. Ja, dacht ik al. De kop is eraf. We zien begonnen. De meerzitting hier op dit podium, in ieder geval op het andere podium. In de Neestraat zien ze al iets eerder begonnen. Maar dit podium zien we nou begonnen. We gaan langzaam. Ja, je wordt alles kwijt. Ik heb de een al aan een eerste adjudant gegeven. We gaan beginnen met het programma van de artiesten. Het was al lang begonnen. En dat is niemand minder dan twee jongens die hier vorig jaar ook al gestaan hebben. En die maken er echt wel een feestje van. Mensen, mag jullie aandacht voor het feestteam! Van Nederland. Hier is het feestteam. Zo, goedemiddag, Genne! 1, 2, 3! Soms gaat het goed en soms gaat het slecht. Heb je geluk, krijg je daarna weer pech. Vaak zit het mee en af en toe tegen. De ene dag zon, de andere regen. Hard moet je werken, ja dat doen de meesten. Maar in het weekend, dan mag je feesten. Dames en heren, even met z'n allen van links naar rechts. Heel voorzichtig, hè? Kom op. Kan het ook, hè? Links, rechts, links, rechts. Heel goed, dames en heren, ziet er goed uit. Buiten koud, binnen warm. We gaan even zakken met z'n allen. Even zakken in de knieën. Zak, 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 zak maar door, door. Heel goed. De grote warming-up. Gennep, zijn we klaar voor. We gaan springen! Goedemiddag, Gennep! Lekker. Jongens, die hebben bijna niet te vragen. Waar staan al die alcoholisten? Zijn er meer? Zijn er meer, dat weet ik zeker. Zijn er meer. Dames en heren, we hebben begrepen dat er een cameraploeg aanwezig is. Dus maar meteen om af te trappen, jongens. Een vriendelijk verzoek. Een vriendelijk verzoek. Al is het maar voor de plaatjes om de rest, niet alleen van Limburg, maar van heel Nederland te laten zien dat het feest is hier op de markt in Gennep, jongens. Even 2 handen omhoog.
Van achter naar voren, van links naar rechts, heel Gennep. Put your hands up in the air. 2 handen omhoog. 2 handen, 2 handen, 2 handen, 2 handen. Ja, even iets proberen, jongens. Van voor naar achter, van links naar rechts. Van voor naar achter, van links naar rechts. Van... Dames en heren, nu allemaal zinnig applaus. Voor jezelf! Klein vraag, jongens. Wie van jullie is op een of andere onverklaarbare reden vandaag Niet kapot krijgen! mooi? Mooi jongens, dat kunnen we gebruiken hier in Gennep. Lekker. Dames en heren, excuus. We doen het eventjes helaas niet in Limburgs. We hebben nog geoefend, maar dat lukt ons niet. Maar we snappen wel dat de taal van feest universeel is. Stap in. Ik neem je mee. Ik neem je mee op reis. Neem je mee. Naar Rome of Parijs. Ik lijk misschien wel cool totdat je weet wat ik nu voel. Jij klinkt als muziek, dus laat je zien wat ik bedoel. Ik neem je mee. Ik neem je mee. Ik neem je mee. Ik neem je mee. Ze denkt dat ik niet bezig ben, niet bezig ben met haar. Dat ik geen gevoelens heb voor haar. Terwijl ik nu alleen maar denk aan haar. Want zij is heel mijn wereld. Zeg me wat je wil dan. Sta er word ik stil van. Ik neem je mee. Ik neem je mee op reis. Neem je mee. Naar Rome of Parijs. Ik lijk misschien wel cool totdat je weet wat ik nu voel. En jij klinkt als muziek, dus laat je zien wat ik bedoel. Ik neem je mee. Ik neem je mee. Ik neem je mee. Ik neem je mee. Dames en heren, even met z'n allen juichen. Het moet harder, moet harder. Nog even juichen. Dames en heren, het volgende. We zijn deze mooie dag namelijk op zoek. We zijn op zoek naar de allergrootste mafketel, de allergrootste clown van Gennep en omstreken. U, als hij of zij in de buurt staat, zet hem in je nek. Zet hem in je nek. Hij was maar een clown. Op je nek. In het wit en het rood. 1, 2, 3. Hij was maar een clown. Ja, dat is nummer 1. Nummer 2. Maar nu is hij dood. In de nek. Ja, nummer 3. Heel goed. Hij lachte en sprong. In het felgele licht. Ja, heel goed. Hou vast. Dames en heren, kan wel zo zijn, hè? Carnaval 2020. Gennep, we kunnen officieel beginnen. We gaan springen! Aan die clown is gewacht. Hij heeft alles gegeven. Tot de laatste dag. Niemand kende de pijn van zijn stille verdriet. Want er was op het einde niemand die hij verliet. Jongens, 1 hand omhoog. 1 hand. Ja, la, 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 la. Hey, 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 hey. Ja, la, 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 la. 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 Dames en heren, wat er ook gebeurt, jongens. Altijd blijven. Hey, kom aan, blijf niet staan en loop maar achterna. Door de straat over het plein met je tingeltamboerijn. Met je hand vol geld en je Hercules helpt. Je haren in de wind en alles wat je vindt. En wie je ook bent, koningin of president. Bijenskant, figurant en een hoepapa bent. Iedereen nu mee of je wil ja of nee. Alle club in je partij, alles erbij. Waar zijn die handen?
nou klassieke muziek. Maar toch ga ik één chanson doen. Even proberen. Ik weet niet. Er staat een... Oh, iets harder! Bij wie? Heerlijk. Dames en heren, we hebben, als het goed is, voor iedereen een vlaggetje meegenomen. Alleen ik weet niet of we juist geteld hebben. Als er nou een paar mensen zijn die security vlaggetjes uitdelen. Wij stellen voor, Frank, pak hier even op links. Alle gezellige mensen moet je even één vlaggetje geven. Alle ongezellige mensen 2 vlaggetjes. Nee, dan komen we helemaal tekort. Kijk maar even. Dames en heren, laten we het afspreken. Degene die echt een vlaggetje wil hebben, die heeft die rechthand de lucht in. Rechthand de lucht in. Degene die zegt van alsjeblieft zijn kleur om met je vlaggetje, doe mij maar iets van opener zitten of iets anders van de geest eruit. Op de rechthand de lucht in. Oh, de rechthand de lucht in, denk je. En dan gaan we hier met z'n allen op de bed van links naar rechts. Links, rechts. Oh, dames en heren, en aan jullie de schone taak om tegelijkertijd met z'n allen alleen te roepen, hè. De avondzon valt, onze straten blijven. De gouden zon zakt in de stad. Komt-ie! De mensen die moe in hun huizen verdwijnen. Ze hebben de dag weer gehad. De neonreclame die de hoog langs stralen. En de motregen zachtjes op straat. Dames en heren, we zijn er klaar voor. Iedereen. Maar dan ook iedereen. Kenneth, we gaan met z'n allen springen. Daar is dat kleine café aan de haven. Daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Daar is dat kleine café aan de haven. Daar telt je geld op, je bent niet meer mee.
jongens. Even met z'n allen door de knieën. Even met z'n allen door de knieën. Even zakken, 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 zakken. Jongens, even met z'n allen. Zakken, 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 wie komt er niet uit Gennep? Wie komt er wel uit Gennep? Oei. Dames en heren, ik weet niet of jullie het liedje kennen, maar voor het zover is moet ik eerst vragen wie van jullie is er boven de 30? Ik bedoel het niet qua lengte, maar qua leeftijd. Qua leeftijd. En voor de goede orde. Wie van jullie voelt zich nog 18? Maar dan ken je dit liedje ook wel. Wacht even. Ja la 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 la, ja la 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 la. Er zit een hele grim in om op te springen, denk ik. Inderdaad, dames en heren. Goed om te horen. De tekst is bekend, de melodie is bekend. En laten we het als volgt afspreken, jongens. We gaan er op een gegeven moment testen. We gaan het testen op de dans- en springveiligheid. Hier in Gennep. We gaan één ding doen, springen op de maat van muziek. En we gaan springen! Stopt je één niet wat je ziet. Het licht gaat uit de kaarsen aan. De gasten gaan in rijen staan. Hoofdstuk tijd voor het allerlaatste lied. De kastelein en zijn vrouw die gaan ons voor. De hele leukte volgt en we zingen allemaal in koor. S'nachts na het tweede, dan gaan we met z'n allen naar beneden. En wij naar boven waar we trouw beloven dat wij vanaf hier weer slapen gaan. Ja, ja, s'nachts na het tweede, dan komt het dak hier altijd naar beneden. En wij naar boven waar we trouw beloven tot morgens vroeg door te gaan. Lekker heel goed. Ja, elkaar beloven tot morgens vroeg door te gaan. Dames en heren, pak je buurman of je buurvrouw even op zijn Grieks. Voor mensen die niet weten wat op zijn Grieks betekent, op zijn Grieks is achterlangs. Jullie. Met je hand en dan zo. Deze wijze. Jongens, deze wijze gaan we dat snel doen. We gaan onderkruisen naar Griekenland. Let op. En we schoppen naar links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts, rechts, Stay stil. Oké, Gennep, we gaan. Springen! Tijd voor romantiek, jongens. Je moet elkaar een beetje warm houden met deze kou. Dus wij stellen voor op pak de GNP, waar je op dit moment het meest van houdt. Ja, het maakt niet uit waar, maakt niet uit hoe, als het maar gewenst en gezellig is. Krijg toch allemaal
Hier gaat het lekker staan, ik ben het zeker. Dames en heren, ja. Ik weet het zeker. Echt? We hebben namelijk één liedje. En ze hebben ons net gevraagd om dit liedje niet te doen. Sterker nog, dit is ons eigenlijk verboden. Als je tegen ons zegt dat iets niet mag, misschien ken je het gevoel, we moeten dat het juist toch doen. En we hebben namelijk één liedje en we merken telkens weer dat er mensen zijn die een t-shirt uitdoen bij dit liedje. Mocht het zo zijn dat er iemand zo gek is om een t-shirt uit te doen, dan bekronen wij hem of haar nu al tot koning van deze carnaval. In alle andere gevallen stellen wij voor om te zwaaien met iets anders, bijvoorbeeld een BH of een slaapje en een even. In ieder geval jongens, als het gezellig is, als het de lucht in kan, als het rond kan draaien, vind wij het goed. Juist. Ook al is het vroeg, ook al is het vroeg. Ik liep laatst in de regen en dacht ik heb zo zin. Een weekje op vakantie, dus ik het vliegtuig in. Ik doe mijn mooie shirtje maar weer een keertje aan. En laat ik me vanavond maar even lekker gaan. Tegen de koor, een t-shirt allegoor, het kan nog her. Een shirt zonder een jam, wat moet ik nu? Met mijn veld nu, ik doe hem uit. En zing dan hard en luid. Shirt uit en zwaaien, gooi die handjes in de lucht. Ja, shirt uit en zwaaien, draai die handjes in de lucht. Shirt uit en zwaaien, gooi die handjes in de lucht. Ja, shirt uit en zwaaien. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Het moet er meer. Oh, daar staat die jongens aan. Heel goed, heel goed. Zo. Een half uurtje later, ik heb het voor elkaar. Een super vet nieuw t-shirt, hij hangt weer voor elkaar. Ik ga weer lekker dansen en drink een glaasje bier. Want 1 plus 1 is 7 en 2 keer 3 is 4. En nu het hoor, mijn shirt weer middendoor, wat een gezeur. Hij heeft een grote shirt, wat moet ik nu? Een kapotte nu, ik doe hem uit. En zing dit keer voluit. Shirt uit en zwaaien, gooi die handjes in de lucht. Ja, shirt uit en zwaaien, draai die handjes in de lucht. Shirt uit en zwaaien, gooi die handjes in de lucht. Ja, shirt uit en zwaaien. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Dames en heren, een waanzinnig applaus. Voor jezelf! Vorig jaar, wie was hier vorig jaar ook? Wij waren hier vorig jaar ook en wij zijn ontzettend dankbaar en trots dat wij hier voor 2 jaar achter elkaar mogen staan. Meestal is het niet zo. Maar 1 jaar hebben we het al gezien. Daarom jongens willen wij jullie bedanken. En wat we nou zeggen is uit diep van ons hart. Wij vinden dat jullie met z'n allen het volste recht hebben om trots te kunnen zijn en te mogen zijn op Gerp. Dames en heren, en daarom voor de allerlaatste keer vandaag een waanzinnig applaus voor jezelf!
speaking words of wisdom. Let it be. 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 Whisper words of wisdom. Let it be. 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 Whisper words of wisdom. Let it be. Put your hands up in the air. Sing it. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it better. Dames en heren, Gennep, laat je horen. La la la. Nogmaals, heel veel plezier nog. Alvast sterkte voor morgen vroeg. Een hele fijne carnaval nog. En voor de laatste keer een waanzinnig applaus voor jezelf. Dankjewel, doei! Ja, stel me Frank Liefering even staan. Ik weet dat je hebt heel veel host. Ze moeten nog naar IJsselstein en niet IJsselstein bij Venrooy, IJsselstein bij Utrecht. Daar vieren ze ski, maar ook carnaval. Denk ik. Niet zoals hier, hoor ik. Moeten jullie op de wagen in de optocht zingen. Kijk uit dat je er niet vanaf waait. Mensen, dit is de beste feestdag van Nederland. En zien we het dan met eens? Wat een feestje, wat een feestje. Dankjewel, ik geef nog een heel hard applaus. We moeten echt verder. Nog even een vuur, jongens. Voor Frank en Stam van het feestteam. Ja, ze hebben nog vijf meer op het programma staan, geloof ik. Dus ze kunnen vanuit gaan. Ze hebben het nog heel druk. Ik heb een pinpas gevonden. Dan vroeg net iemand aan mij, wat doe ik met die pinpas? Ik zei, die moet ik bij de microfoon houden. En dan worden de boetes automatisch door de gemeente afgeschreven. Maar ik heb een pinpas gevonden van een zekere heer G. van Trappen. Heel even identificeren als je dat ding op komt halen. Wij doen er in ieder geval niks verkeerds mee. Kom hem even ophalen aan de zijkant van het podium. Van Trappen. Ik dacht dat het iets met Sound of Music te maken heeft, maar dat is niet. Dat is een familie Von Trapp of zo. Ja, dan moeten er allemaal vol praten, maar het is al leeg allemaal, zie ik. Mensen, hebben jullie er zin in? Dan gaan we gauw verder met het volgende optreden. Ze hebben hier al eerder gestaan. 1 of 2 nummers van Bart heb ik begrepen. Dus met andere woorden, Halt de Moel, zet die. Doe even met op de muziek van Bart, onze jongeman van het geluid. Dus heel even een momentje. Moet nog wat klaargezet worden, gesminkt worden en weet ik het allemaal. En daarna gaan we verder met het volgende onderdeel, springletten. Tot zo! Aan de trapdoor is het goed. En krieg ik kans de master over het net. De spiegel in de trapgang is vastelovend op zijn chies. Doe zusje, hij zo gekkigheid als ze in de trapgang fietst. Zus, wenn nicht noch Husling rum, du
tapkraan, dat is leuk. Zo kom ik de vaste lovensdag wel door. Hij gaat niet tussendoor naar bed. Ooit de baas mijn plaats bezet. Dan kan ik morgen weer ooit te blijven hoog. Gespiegeld in de tapkraan is vast te loven op zijn chies. Toen zusje hij vol gekkigheid als ze in de tapkraan kies. Doe zus weer niet naar huis gegaan. Doe zus de lachen op de troon als ze in de tapkraan kies. Is vast te loven op zijn chies. Als de tapkraan in kost kalmen en ons alles hij vertelt, zult ze van de kruk afvallen, nog voordat ze huis bestelt. Gespiegeld in de tapkraan is vast te loven op zijn chies. Doe zusje hij vol gekkigheid als ze in de tapkraan kies. Doe zus weer niet naar huis gegaan. Doe zus de lachen op de troon als ze in de tapkraan kies. Is vast te loven op zijn chies. De kalender dan de meter voor op ons. Bij je wie ze wil, dan vind jij weet wel met mij ons. En het is nu, dan een echte beurigheid. Vier het aan het einde vast de loven nog besteed. Leef in het bloed, leef in het hier, geef ik over aan de kiek, heb je leeg. En ik kan met alles zeggen. Leef in het bloed, leef in het hier, geef ik over aan de kiek. Leef tussen gisteren en morgen. Leef tussen gisteren en morgen. Van de eerste morgen zit ik door het stoelen van het band. Op dit plakje wereld moest ze zien op dit moment. Gisteren was geweldig en nog maar geen uur niet. Er was nog tussen en zit is nog chiquer dan chic. Leef in het bloed, leef in het hier, geef ik over aan de kiek, heb je leeg. En ik kan met alles zeggen. Leef in het bloed, leef in het hier, geef ik over aan de kiek. Leef tussen gisteren en morgen. Leef tussen gisteren en morgen. En straks met een stuk in de kraan. Rug morgen wie vandaag. Dus morgen
Ja. We zien weer een beetje bijgekomen van het feestteam. Zien we nog allemaal wakker? Niet allemaal, dat hoor ik wel. Zien we allemaal wakker? We krijgen nou een jong duo, springlevend. Een jong en een meisje. 2 jaar terug is hij jong ook al hier geweest. Hij had alleen een meisje gevonden. En die kan net zo goed zingen of nog beter zingen als die van 2 jaar terug. Dwayne en Sianne uit Gulpen en uit Neer. Meegedaan aan het LVK. 9e geworden van de 185. Moest ik van Dwayne zeggen. En dat betekent wat. Die weten wat stimuur maken is. Iets welkom zoals wij dat hier in Gennep doen. Mensen, al die aandacht voor Springlevend! Goedemiddag, Gennep! Ik zeg goedemiddag, Gennep! Kom een beetje gas geven. Ja, doorgaan, de kempen, samen mee. Ja! Dus dit laatste rondje duurt de ganse nacht. Springen! We zullen doorgaan, totdat we weer opstopt. Doorgaan, met wijn op die kist. Doorgaan, en iedereen die wil wordt vastgelopen. Ja la la, ja la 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 la. Ja la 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 la. Hop hop. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Zing het, zangen, zing het, zangen. Ze kunnen het hoog, en dan zingt ho, ho, ho. Iedereen weet al baas en nog elke plaats en dan zingt ho, ho, ho. Vul die gaten, vul die longen, de vastgelovend vult of dicht. Dus gegarandeerd geen 1 seconde spiet. We zullen doorgaan, totdat we niet meer opstoot. Doorgaan, in de been op die zingen. Och, hier de volgende, alle dan. We zullen doorgaan, totdat we niet opstaan. Doorgaan, met vegen op die zingen. Doorgaan, en iedereen die wil wordt vastgelopen. Doorgaan, totdat we niet opstaan. Doorgaan, met vegen op die kist. Doorgaan, en iedereen die wil wordt vastgelopen. Nou, goeie
goed, maar ja, als het feestje is geweest, dan is het zo moeilijk, hè? Ja, goed. Dat is veel goed, hè? Dus misschien moeten we even met z'n allen een liedje van zingen wat ze kennen. Goed idee, ja. Daar zijn we daarbij, dat is prima. Yo! Wat een koer, wat een stoere toestand. En dan maken we er van FIFA Limburg. Yes, goed zo. Zo, daar komen we. Gas. De strijden komen, ziet wel een goed feest. Dat wil zijn minste nee, als je zien geweest. De dag is met een volle kracht, met oren aan het weer. Proposten op een hele bonte steeg, en conflicten geen. Ja, daar zijn we bij, en dat is prima. Zingen! Viva Limburgia! En weer op de mannen leven, de liefde en de lust. Wat is het op een zonneslaap, nog lang niet goed gerust. Waar is dat feestje? Ik zeg zingen, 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 zingen. Geniet van alle mensen, ze komt van ten tot ten. Iedereen is goed gelopen en de joeks is opgekend. Ja, samen hebben we weer klaar, zo drinken we ons nog echt. Of 10. We zien die met z'n allen die elkaar. Oké, dat kan een beetje aan of gaan een blootje guren. Daar zijn we bij. En dat is zingen. Viva Limburgia. En weer op de mannen leven, de liefde en de lust. Wat is er op de zonneslaap, nog lang niet goed gerust. En daar zijn we bij. En dat is prima. Viva Limburgia. Weer op de mannen leven, de liefde en de lust. Wat is er op de zonneslaap, nog lang niet goed gerust. Het wordt vandaag top 4. Dit kan ik niet mis. Ongeluid ik niet meer hoe ze best is. En dat is precies. En dan heb ik ook klappen. Hey, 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 hey. Zing. Viva Limburgia. De veer op de van het leven, de liefde en de lust. Wat is het op de zonneslaap, nog lang niet goed gerust. Daar zitten we bij. En dat is prima. Viva Limburgia. De veer op de van het leven, de liefde en de lust. Wat is er op de zonneslaap, nog lang niet goed gerust. Daar zijn we erbij. Und dat is prima. Zing! We houden van het leven, de liefde en de lust. Wat is er op de zonneslaap, nog lang niet goed gerust. Daar zijn we erbij. Ja! Zeg Janne, ik denk dat ze nog meer kennen. Ik denk ook, het is misschien van een zonkelmomentje voor ons. Een zonkelmomentje van het hele plein. We gewoon langzaam opbouwen. En ik denk dat ze dit als uit volle borst kunnen zingen. Dat denk ik ook, ja. Even proberen. Kom laat ons nooit zien, om vast te lopen. Ja, dat komt wel door met muziek. Start maar, daar komen we. Zonkelen! Links, rechts, links. En het hele plein ging zingen, daar komen we. Als we goed zien betrokken en zoveel en het bos geen klokken, het hoor ik het verstand nog niet van, aan die jaren wordt zich nergens toe. Er is geen geweest, breng mich meer op. Oké, ga de plot het huren. Ik kom los nog zien, om vast te lopen, het is een stoel, hier en geboren.
Ze gaan het en ze tegen zijn. Heel zoekelen. Onderweg, toen bedacht ik nog net op die machine. En zegen blijven wanneer ik dat er geen ochtend druk weg in zie. Al die jaren word ik nergens toes. Het is goed geweest, breng mich naar huis. Zingen! Kom, laat ons naar het zien. Hoe vast de lopen is ontstaan. Hier ben ik geboren. Gelukkig geboren. Ik kom verder, maar kom nog altijd weer. Terug naar het stadje van de zee. En natuurlijk, ik blijf er eens niet. En natuurlijk, ik blijf gewoon en na één ding heb ik wel geliefd. Het is niet in het zingen die Ga het wat te keren! Kom, laat ons naar het zien. gaan harder! Vasteloven, het is ontstaan. Hier ben ik geboren. En dan komt al die hangenboers! Al die hangenboers! Big ol' zingen! Kom, laat ons naar het zien. Ja! Vasteloven, het is ontstaan. Hier ben ik geboren. Ja! Gelukkig geboren. Ik kom verder, maar kom nog altijd weer. Terug naar het stadje van. Terug naar het stadje van. Terug naar het stadje van de zee. Goed applaus voor die samen! Geweldig hier. Wat ik ga het scoren, hè? Wat ik ga het scoren. Heel mooi. Zeg, zullen we nog gaan eens een keer voor 12 doen dan? Ja, het moet ook wel eens spelen. Ja, allemaal komen. Wat zullen we dan doen? Ja, maakt niet Ja, uit. iets Duits. Ja, Beetje Duits, iets ja. Duits, iets Ja. Duits. Vier Oké, achter elkaar. 5 achter elkaar. Ja. Er is nog maar één optie nu nog. De Duitse slager medley. Oké, dan gaan we. Start er maar in. Rechts! Waar zit die handen? Links! Rechts! Zingen! Weer zwiegen, gaan hem geen zingen! Hallo! Nog hallo! Die ene nog eens. Hey, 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 hey! En zingen, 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 zingen! Ich ziehe durch die Straße, die Lust dieser Stadt. Das ist unsere Nacht, wie wir uns beide gemacht. Oh, Moet je helpen? oh, Ja. ich küsse meine Oberische jedes Tag. Küsse auf der Haut zu wie ein Liebestattoo. Oh, Kom ik hier? oh, hey, was das zwischen uns auch ist, wer da die Macht fertig ist und dann nicht an mir gesagt, dass ich uns bezahlt. Die Hände, wir kommen singen! Atemlos durch die Nacht, spür, was Liebe ist und macht.
Türen. Eine Stern, der deinen Namen trägt. Oh! Oh, Kaminbestel, der schenke ich dir heute Nacht. Pizza Haller, de Rindsfeer en eine Stern. Hopp, hopp. Der deinen Namen trägt. Oh, Kaminbestel, den schenke ich dir heute Nacht. Kan ik die ook zingen? Eine Stern, Yo! der deinen Namen trägt. Alle Zeiten über mir Zingen und über unsere Liebe lang. Kom in, kom in. Ik kom de hoed holen. Ik kom de hoed holen. Dat kan het. Let op, let op. Kom op met z'n allen. 1, 2 en 3. Eine Stern, der deinen Namen trägt. Alle Zeiten über mir und über unsere Liebe lang. Het laatste liedje. Hori, hori, hey. En hori, hori, hori. Zingen. Yes. Hori, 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 hori. En hori, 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 Happy Hour, mitten in der Nacht. Sexy, alles Tanz, alles Nacht. 40 Grad am Tanzfloor. Hula Baloo, sagst du ihm mehr? Wow. Was ist denn Hula Baloo? Was geht dort? Macht man bei Hula Baloo vielleicht ab und zu? Kann man bei Hula Baloo die Sterne sehen? Sag mir, wie soll das gehen? hori, hori, hori. Laat ik huren. Hori, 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 hori. hori, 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 hori. Laatste keer. Hori, hori, hori. Lekker. Hori, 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 hori. Hori, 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 hori. Hori, hori, hori. Dankjewel. Dankjewel. Gracias. Ik wil nog met het liedje, hè? Het laatste liedje. Ja, En zullen we dan toch eindigen met een eigen liedje? dat is het goede. Dat vind ik wel een goed idee. Dat is het goede, ja. En een liedje wat we 2 jaar geleden in de halve kwartfinale hebben gezongen. Ja. Ja? Nu of nooit. Yes. Dat komt het. Rechts, links, rechts. Er wordt zongen links, rechts. Ja la la la, ja la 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 la, ja la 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 la. Toch over! Ja la la la, ja la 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 la, ja la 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 ja la. Zingen, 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 zingen! De vaten aan slegers dit klok en de weermouwen op zich klok. De vaste lopers, stoppelband, gitaar, ik staat die os te gooien snor. Zelfs de kerstdag is niet heilig, want het gebeuren is levensveilig. Het is chaos in de schoten en geen niets, het niet best wordt. Ja! En hoe of nooit, God in die moeders schoenen scheuren. Ja, hoe of nooit, lieten weer alles zoet de kast. Hoe of nooit, in deze kamer rond de
dit licht wel voorschiet, een schijnende glinstering. Maar in elke vastelovende stond zelden herinnering. Oké, de laatste keer die hangen moes. Die hangen moes. Daar komt de wappelen. Zie de vaste loverspom. Oh, stemmen is nog een en keer. Oké, de laatste keer. Dankjewel, fijne vastelovers. Fijne vastelovers. Jongen. Sianne en Dwayne. Jongelui, die kunnen feest maken. Jongen. Maar vinden wij dat ze moeten gaan. We willen er in ieder geval nog één en misschien wel 2. Ik heb net met jouw pap zitten praten. En dan rijdt straks wel wat harder naar het volgende optreden. Dat is geen probleem. Einde moet lukken. Willen we er nog één, hè? Ja, hallo. Dat stuurt ze niet. Willen we er nog één? Oh! Mensen! Oké, dan doen we nog hebben. Doen we nog één en dan doen we nog één keer dat liedje van het LVK. En dan doen we nog één keer doorgaan. Yes. Ja. Zullen doorgaan, totdat er niet meer opstond. Doorgaan, met vegen op die vis. Doorgaan, en iedereen die wil nog wat vasteloven is. Ganne, waar zijn die handen?
was springlevend, net zoals jullie ziet, springlevend. Een heel hard applaus voor jullie allemaal voor springlevend. Dankjewel. Dankjewel. Oh, yeah. Hey, een goede vastelovend. Daar maak ik iets moois van. Jullie hebben geloof ik bijna 30 optredens. Succes! Doe de groeten. Mensen springlevend. Vorig jaar zeiden er een paar mensen tegen mij, wil het niet eens tijd voor een nieuwe jas? En dan heb ik een nieuwe jas en daar heeft nog nooit niemand iets van gezegd. Wat vind je van mij een nieuwe jas? Ik zal niet zeggen wie hem gemaakt heeft, maar ze kan heel goed, mooi jas maken. Dankjewel schatje. Voordat we verder gaan hebben we nog een klein intermezzo. Ik wil eerst van jullie een heel hard applaus voor alle mensen die achter de bar staan. En een speciaal applaus voor Prins Twan van de Waldkrekels. Staat er met steek op. Gewoon te tappen voor jullie. Een applaus voor al die mensen achter de bar. Super Twan, mooi. Jullie weten, de meerzitting werd georganiseerd door een commissie van Bombakkes en de mascottes. Daar zitten mensen in, die stoppen er heel veel tijd in. Dit jaar gaat er iemand afscheid nemen en ik hoop dat hij in de buurt is. Ik hoop dat hij in de buurt is. Is hij er? Ah, hij komt er niet zo heel hoog bovenuit. Mensen, Theo Wikkers, de grote kleine man. Den al vanaf 2003, Theo komt erbij. Gij mag hier, oh, die goed, vuur aanstaan. Theo Wikkers, de grote kleine man, achter de meerzitting. En ik mag dat nooit zeggen, maar ik wil van jullie allemaal tot achteraan op de meer. Een heel hard applaus voor Theo Wikkers. Dat kan veel harder. Je ziet hem bijna nooit. Hij komt er ook niet zo heel ver bovenuit, Theo. Maar Theo heeft dit altijd met heel veel plezier gedaan. Heel veel georganiseerd. Heel veel tijd erin gestopt. Dat jullie allemaal wat te drinken hebben. Dat je wat te eten hebt. En al dat soort dingen. En dat is Theo. Is toch. Hij heeft dat altijd fantastisch geregeld. Zien jullie ooit wat tekort gekomen hier? Ze hebben geen tijd om wat te zeggen, Theo. Je moet ook drinken. Prinsen, kom even naar voren. We hebben natuurlijk namens de Meert Stichting een mooi cadeau voor Theo, voor al zijn werk, wat hij gedaan heeft voor de Meerzitting. Mensen, Theo Wikkers! Geef hem nog een heel hard applaus. Theo, dankjewel voor alle tijd dat je erin gestopt hebt. En ik weet zeker, volgend jaar zien we er wel gewoon bij. Ja, dat dacht ik al. Mensen, Theo Wikkers. En hij krijgt ook nog een onderscheiding van allebei de prinsen. Van de prins van de mascotters en de prins van het Bombakkes. Die goed Theo, dat je niet krom gaat lopen met alle gold en wijn. Theo Wikkers. Theo, eens voor de foto. Even voor de foto. Ik denk dat ik ook eens een andere foto moet maken. Theo vuur op. Met al die mensen erachter. Pascal. Theo door. Eens met gezicht en kant op. En al die mensen erachter. Waar Theo altijd heel goed voor gezorgd heeft. Ja. Daar staat maar in de krant. Ik moet heel even naar het zijkant lopen of dat de volgende artiest klaar is. Nog niet. Mensen, ik krijg nog heel even een, ik denk een nummer van Bart. Of is gewoon al klaar? Ja, ik heb ze wel net gezien, maar toen zat ze boven.
Ik zie ze nog niet. Doe er maar even een nummer, Bart. En dan zie ik jullie zo weer terug. Tot zo. Alles kwiet, te veel te doen en jij niet die. Alles die mij klagen aan een stuk. Kind ze niks verklaren, wie ik dat trek al die gevaren. Ik stand soms zo ontzettend onder druk. Alles kwiet. Is vaste loves steeds met vaste loves. Over de knie om te zingen en te dansen. Alles jij erop ziet met vaste loves. Heb ik geen rust, doordat jij zo'n vaste loves niet verlangen heb geblust. Zingen en te springen en te chansen en te lachen om de grappen van die allerbeste vriend. Om te dollen en te vieren en de boel te beskieren. Als een bokser der zich opmaakt, dus een allerlaatste vriend. Ik voel het. Ik voel het. Ik voel me free, ik voel me free. Kijk, zijn schuif open, Bart. Goed zo. Ja, we zien zover dat we de volgende artiest hier op het podium gaan krijgen. Een Geleens meisje uit het zuiden van onze mooie provincie Limburg. Mensen, mogen jullie aandacht voor Gwen Dome. Ja, dankjewel. Goedemiddag. Wauw, ik zit net te kijken vanuit het raam daarboven. Het ziet er echt fantastisch uit, dat zou ik eigenlijk s'avonds moeten zien. Bij al die mensen die hier gaan beginnen met Hey Knul. Gaan we komen. Hoppa. Dan moet ik uit de sleur. Die dag is een zwaar werk, mich werkelijk uit de nacht. En in de jong voor het weekend kan toch echt geen kost. Op de vrijdagavond ben ik echt niet meer te blussen. Dan ga ik op stukken zeggen, al die vrouwen lief. Hij wilde met mij kussen. Kom zo. 1, 2, 3. Hey Knul. Oh, ik zit nu al mee vandaag. Hey, hey, hey. Ik doe wel die gezel vertel. Ben ik dan wel van op aan. Hey Knul. Je bent als die wie
tegenaan. Ja, geweldig, snap je vast. Ook je achter gaan zoekelen en zing lekker met. Hou je warm. En ik heb wel gebroken, Nico. Van me links. En de rest. Ja. Roet, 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 zie de rozen. Rozen die iemand niet wel geven. Want het geluk gaat de zon en bij het licht van de man flüstert in het land. Roet, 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 zie de rozen. Rozen die iemand niet wel geven. Want het geluk aan de zon en bij het licht van de man flüstert in het land. Let op! Reuzen uit Rijmelo, laat niet genieten en moet niet vergeten wat ik verloor. Reusraad! Reuzen uit Rijmelo. En laat niet zweven, want zo is het leven. Reuzenrad, omdraait toch door. Reuzenrad, draai maar door. Laat niet genieten en ons niet vergeten wat ik verloor. Reuzenrad, draai maar door. En laat niet zweven, want zo is het leven. Reuzenrad, omdraait toch door. Ja, fantastisch, zoeken en met zingen. Maar doe gewoon voor walsen. Want als de pijn beginnen te kriebelen en het komt binnenin, steeds meer gaat te wiebelen, want je hebt geen zin. Die is zich onvervelen, het is niet wat ze moet doen. Kom nu maar door, staan voor veel gaat er al doen. Oké, schrap je vast samen. Zoek al! Kom nu maar samen, kom nu die een. Hier kunt nu schonkelen, dat is toch fijn. Kijk op! En de Walse Maria, Maria, en dan is het de busta. Geef het tequila, dit voor de nacht, alleen voor te dansen en alleen voor de zaak. De Walse Maria, geef die onder de smaak. Ja, de gisteren maar een Gennep met al uw wrang. Vastelavond 4 en 6. Vandaag is het feest, hij in het stamcafé. Jodelie, jodelie, hey. We hebben plezier, alles is zij oké. Jodelie, jodelie, hey. De sfeer is weer top en de loop is niet op. Weer dansen en zingen en houden niet stop. Jodelie, ha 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 ha. Jodelie, ha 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 ha. Jodelie, ha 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 ha. Jodelie, hey. Nog een keer. Jodelie, ha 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 ha. Jodelie, ha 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 ha. Jodelie, ha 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 ha. Jodelie, hey. Let's keer. Jodelie, ha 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 ha. Jodelie, hey. Oké. Ja, geweldig. Die volgende liedje, dat gaat over de prinsen. En we gaan dat hier staat,
Het was een LVK-inzending. Helaas niet de finale gewoon, maar wel de halve finale. En dan liedje het Ik zoek Mine Prins. La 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 la, Mine Prinsen. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ik ben niet snel tevreden en ook niet snel verliefd. Ik denk wel 10 keer nog dat ik niet echt je ben. Maar ik sting hier en hij stinkt door en het wordt gebeurd. Nu is mijn ganse wereldje rood groen gekleurd. Ik zoek mijn prins, heb je hem gezien? Geen rechts of links, zitten, toen er hieven verdween. Ik zoek mijn prins, er sting op het bordes, in hart voelt het ordens. Ik ben zijn prinses, was mijn prins, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. Met zijn prinsensteen en de scepter in zijn hand. En dan de breie lach, ja, hij is toch zo charmant. Zijn verre raakte me, ik wou wie gehypnotiseerd. Ik wil mijn ogen op en toen worden hem gesmeerd. Ik zoek mijn prins, heb je hem gezien? Ging hij rechts of links, toen er hieven verdween. Ik zoek mijn prins, hij stinkt op het bordes. Mijn hart voelt het ordens. Ik ben zijn prinses, was mijn prins. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ik hoef geen prins op een wit paard. Want echte vaste liefdesleven, dat is big veel meer waard. Ik zoek mijn prins, heb je hem gezien? Ging hij rechts of links, toen er hieven verdween. Ik zoek mijn prins, hij sting op het bordes. Mijn hart voelt het ordens. Ik ben zijn prinses, was mijn prins. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ja, dankjewel prinsen. We gaan over de lekkere polka. We gaan op het Duits over en we gaan een beetje hossen. Ja, laat maar komen. Hoppa! Een beetje springen. Hey, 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 hey. Rosamunde, schenk mir dein Herz und sag ja. Rosamunde, frag, ob mir erst die Mama. Rosamunde,
Heute hauen wir auf die Pauke, ja wir machen nur bis morgen früh. So ein Tag so schön wie heute ist für uns die beste Medizin. Komm, gib mir deine Hand, denn heute fahren wir. Wir sind so froh gelaunt und haben allen Grund dafür. Es wird Arzt gemacht, solange bis die ganze Bude klappt. Und wenn die anderen zur Arbeit gehen, sagen wir Gute Nacht. Es wird Arzt gemacht, solange bis die ganze Bude klappt. Und wenn die anderen zur Arbeit gehen, sagen wir Gute Nacht. Oh, Dreie! München steht ein Hofbräuhaus, 1, 2, Schöpfer! Da läuft so manches Festchen aus. 1, 2, Schöpfer! Da hat so mancher braver Mann 1, 2, Schöpfer! Gezeigt, was so vertragen kann. Schon früh am Morgen fing an und spät am Abend kam heraus. So schön ist im Hofbräuhaus. Ja, top, hou hem vast. Gewoon lekker door. We gaan weer sjoekelen. Maar we gaan ook weer springen. We gaan alles zo doen. Ze zeggen, zwaai met, sjoenkel met en zing lekker met. Ja. Sierra. We maken één grote, schone sjoekelgroep van. En die zijn er rechts. Wenn der Morgen kommt und die letzten Schatten vergehen, schauen die Menschen der Sierra hinauf zu den sonnigen Höhen. Schauen hinauf, wo der weise Kondor so einsam zieht. Der Glut und die Sonne erklingt ihr altes Lied. Kom op, allemaal! Sierra! Sierra, Sierra Madre del Sur. Prachtig! Sierra, Sierra Madre. Oh, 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 Sierra, Sierra Madre del Sur. Sierra, Sierra Madre. We gaan de rest erop. Oh, Sierra, Sierra Madre del Sur. Hop, hop. Sierra, Sierra Madre. Oh, Sierra, Sierra Madre del Sur. Sierra, Sierra Madre. Oh, je gaat een beetje rops erin gooien. Ik wil jullie daar aan me horen zingen. Hulle, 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 hulle. Kommt hier auf deine Spur, die Wohnung ist leer. Und mein Herz ist leise schwer. Ich geh kaputt und du bist wieder bei ihr. Ich weiß nur eins, jetzt ist Schluss. Und dass ich um dich kämpfen muss, wo bist du? Sag mir, wo bist du? Wahnsinn, warum schickst du mich in die Höhle? Komm auf! Eiskalt lässt du meine Seele ergehen. Das ist Wahnsinn, du spürst wie meine Gefühle. Und mein Schoß liegt längst
los. Bei uns geht's richtig ab. Jetzt ist der Teufel los. Bei uns geht's richtig ab. Jetzt ist der Teufel los. Bei uns geht's richtig ab. Jetzt ist der Teufel los. Bei uns geht's richtig ab. Ja, dankjewel. Ik ga nu weer een laatste liedje voor u zingen. Maar heel misschien hebben we er nog een. Dat ligt kant er nog. Ik zou zeggen, doe ik lekker met. En ben benieuwd wat hier nog achter komt. Ja. Jij ziet of ik hem met zingen. Sie ist die eine, die immer lacht. Die immer lacht, die immer lacht, die immer lacht. Ja! Oh, die immer lacht. Und nur sie weiß, es ist nicht wie es scheint. Oh, sie weint, oh, sie weint, sie weint. Aber nur wenn sie alleine ist, denn sie ist, wie sie ist und was sie ist. Es ist nicht wie es scheint. Wie geht es dir? Schon lange keiner mehr ein Land zu sein, das wäre nicht wert. Sie ist wie eine. Kommt doch! Die immer lacht, die immer lacht, immer lacht, immer lacht. Oh, oh, die immer lacht. Oh, oh, die immer lacht. Es ist nicht wie es scheint. Komm her, meine Süße, und reich mir deine Hand. Sag mir, wer du bist, du was ich, wie es ist. Zu lachen, ohne dabei zu betrügen. Oh, zu weinen, nur was in bis sie dich leben. Oh, zu lieben. Jetzt seid ihr, wie es geht. Dennoch, atemlos durch die Nacht, spür, was Liebe mit uns macht. Atemlos, fliege frei, großes Kind, wofür uns war. Atemlos durch die Nacht,
Jongens, de sleed af met mijn laatste liedje. En dan ben ik aan benieuwd of je een keer kunt metzingen, dat is echt sick. Sweet Caroline. Dus een keer. Top, hou vast. Oogje achter. Sweet Caroline. En een beetje springen. Hoppa. Reaching out, touching me, touching you. Oh, sweet Caroline. Oh, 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 good times never seem so good. I feel it like here. To believe they never would. Look at the night, and they don't seem so lonely. We fill it up with only two. And when I hurting swans off my shoulders, how can I hurt without you? Touching more, reaching out. You got your hands on the look. Touching me, touching you. Good stuff. 1, 2, 3, and Sweet Caroline. Good times never seem so good. That's the cat. I feel it fine. Who's here? Believe they never would. Ja, dames en heren, ik wil zich alvast in de chique van vanavond. We gaan naar de finale. De allerlaatste keer samen met Steven allemaal. Sweet Caroline. The times never seem so good. I feel it right. Believe they never would. Hey! Dankjewel! Jeroen, dankjewel! Ja, Gwen. Jongen, wat een energie. Een geleesmeidje van de Vlaar is ze, of niet? Ja, dat klopt. Van de Vlaar. Weet iemand wat voor beroep is Gwen, hè? Moeten naar de heer kijken. Zij is kapster. Kunnen we dat maar zien. En Gwen. Willen we er geen heer van Gwen? Nou. Oh, lieve Jack. Hadden er geen staan? Ja, er staat iemand door, wie die Waldo. Of Zit die die? met een mutsje op. Is dat van jou? Ja, dat zit niet, hè? Is dat een vriendje van jou? Nee. Nee. Dat kost me de pap, zeg. Is dat ook pap? Nee, dat kost me de pap, zeg. Dat kost ook pap. Ja, goed zo. Goed, door de lijn, hè? Sommige bieden de dochter leuk aan, maar niet de moeder leuk. Ja, dat klopt. Kom maar nog even. Ja, Gwen. Kom maar in. Ja, waarom, hè? Zullen we even 10 erin gooien? Af hier en over vast morgen. Dan kun je een beetje rook, een beetje gaan schrijven. Kun je wat skin? Zo. Oh. Dan doen we of de vrouw die zo gaat gekeken.
Need a lot of plays in Memphis. Come to a lot of take down in New Orleans. But I never saw the good side of the city until I hitched a ride on the river country. Big wheel, keep on turning. Proud Mary, keep on burning. And we're rolling, rolling, rolling on the river. So we're rolling, rolling, rolling on the river. Rolling on the river. Okay, Hannah, come up. I left a good job in the city, working for the man every night and day. And I never lost one bit of sleeping, worried about a way to fix not a thing. Big wheel keep on turning, round Mary keep on turning. Rolling, rolling, rolling on the river. Terry rolling, rolling, rolling on the river. Terry rolling, rolling, rolling on the river. Terry rolling, rolling, rolling on the river. Yeah! Alright! That's it, Jack! Rolling, rolling, rolling on the river. Terry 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 rolling, hey, rolling, rolling on the river. Terry rolling, hey, rolling, rolling on the river. Oh, big wheel keep on turning, no, Mary keep on turning. Rolling, rolling, rolling on the river. Terry rolling, rolling, rolling on the river. Terry rolling, hey, hey, rolling, rolling on the river. Terry rolling, hey, rolling, rolling on the river. Dankjewel, dames en heren, de chique vastenavond. En hier ook, dankjewel. En tot ziens. Gwen, dankjewel voor dit fantastisch mooie optreden. En we hebben net eens de prinsessen naar vuur gehaald, want die prinsen menen toch altijd dat ze vuur aan moeten staan. Maar het was ergens ladies, 5 minuten of zoiets. Mensen, applaus voor Gwen. En Gwen, een hele schoene vastenavond. Hoi je. De chique dag, dankjewel. Ja, we moeten ergens improviseren. Maar daar heb ik jullie ergens mee nodig. Want deze meerzitting die kan niet doorgaan zonder een aantal mensen die hier een hele belangrijke bijdrage aan hebben. En dan noem ik even een paar sponsoren en dan beginnen jullie te klappen totdat ik u schei met praten. Spreken we dat af? Want anders, als die er niet waren, stonden wij met z'n allen hier. Kijk, dan meet je dat luistert tenminste. Heel goed, dankjewel. We gaan met firma Snelle, Gulpener Bierbrouwerij, Hotel de Kroon, Café de Tyfoon, Eufraat, Gemeente Gennep en Multimate, Geurts van Bergen. Een heel hard applaus voor die sponsoren. En een heel hard applaus voor de mensen die het toelaten om zoveel mensen bij hun in de voortuin te hebben. En dat zien de buren hier op de Meert. Applaus voor jullie allemaal, dankjewel.
We hebben even een klein momentje dat we moeten overbruggen. Dus Bart, heb ik even wat muziek voor de mensen, dat ze toch niet koud worden, dat ze kunnen springen en doorgaan. En dan zien we elkaar dadelijk weer terug bij het volgende optreden. Tot zo! Allah verslaafd, dat heb ik niet alleen, want dit hit er en een. Allah verslaafd, dit was de lovenstick, gif de allergrootste kick. Allah verslaafd, dat heb ik niet alleen, want dit hit er iedereen. Ik roep ieders keer Allah verslaafd, geef mich meer. Ik roep ieders keer Allah verslaafd. Geef mich mir, Allah verslaafd. Ich will mir. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Ons ganze wereld is gejaagd. Het maakt me gek. Van hier naar daar, van daar naar hier. Ik heb alleen maar tijdgebrek. Maar met de vaste lopen kent het mich niet druk genoeg. Wel 5 dagen aan het stappen, want daar ben ik aan verknocht. Veer van los, zwam op de route. Veer van los, gefikken staan op de pot. In Polonaise, middels nog boete. En laai die accu door weer op. Veer van los. Hey, hey, hey. Neem drinkel samen met me neer. Als kelle gesmeerd. De bekjes af, super gaaf. Het ganse huis dat werd gesierd. Zo kriebelt het al jaren. Voor geen goud loop ik dit mis. Vier vieren vastelovend jong. Het schoonste dat er is. Veer van los, zwam op de route. Veer van los, gefikken staan op de pot. In Polonaise, middels nog boete. En laai die accu door weer op. Veer van los. Hey, hey, hey. Het zit van binnen in mijn hart. Een stukje van mij. Het maakt me lief, non de pie. Kijk de lach op mijn gezicht. Ja, met de vaste loven kon ik immer goed mijn dag. Samen amuseren, ja, dan wordt er goed geraakt. Weer van los, zwam op de route. Weer van los, gefikken staan op de pot. In
is die nu beginnen. We gaan genieten, iedereen is binnen. En we gaan vanavond door. Ik kan mezelf nog amper bedwingen. Mijn liefheid op en hier ik mond gaan springen. En we gaan vanavond door. Oké mensen, het is 10 om te gaan bewegen. We springen dadelijk allemaal eerst naar links, dan naar rechts, dan naar voren en dan terug naar achter. Oké, zijn we klaar voor? Dan gaan we! En iedereen gaat nu naar links, naar links, naar links en dan weer allemaal naar rechts, naar rechts, naar rechts en dan weer allemaal naar vuur, naar vuur, naar vuur en met z'n allen weer naar achter. Naar links, naar links, naar links en dan weer allemaal naar rechts, naar rechts, naar rechts en dan weer allemaal naar vuur, naar vuur, naar vuur en met z'n allen weer naar achter. De hele zaal, de gaat die ontploffen. Zie hoe mijn kleren en nog goed moet sloffen. En we gaan vanavond door. We gaan te morgen, de voelt al niet lekker. Maar vanavond doen we nog veel gekker. En we gaan vanavond door. Oké, party people, het is weer tijd om even helemaal los te gaan. We gaan weer naar links, dan naar rechts, dan naar voren en dan weer terug naar achter. Zijn we klaar voor? Oké, here we go! En iedereen gaat nu naar links, naar links, naar links en dan weer allemaal naar rechts, naar rechts, naar rechts en dan weer allemaal naar vuur, naar vuur, naar vuur en met z'n allen weer naar achter. Naar links, naar links, naar links en dan weer allemaal naar rechts, naar rechts, naar rechts en dan weer allemaal naar vuur, naar vuur, naar vuur en met z'n allen weer naar achter. Al die drukke levens waren gespoord van hier naar daar. Kijk waar de mogen gebeurt en denk dan rustig na. Leef voor vandaag, stond even stil op zijn tijd. Vier de vaste overdag, zonder vrienden later spiet. Never niet, voor de weet dat het alleen maar hier bestiert. Voor is er een vol, maar voor ons is er een wiet. Laat het los, kom het mij vieren blijven. Laat het helemaal gaan. Geef het vast, geef maar door tot beleven. Vier is de laatste rond. Want als je dit goed vasthoudt, dan weet je dit is echt van ons. Als vaste oven door goed vast. Ja, ze zien allemaal binnen, dus het kan gewoon doorgaan. En ik zal er niet te veel woorden aan vuil maken. Jullie kennen ze allemaal, hebben hier al dikker op de meert gestaan. Mensen, cartouche!
Kom we dansen. Over mitzingen. Je kunt hem allemaal horen. Kom. Vastelovend, er is zo wie. Wir sind da. Kom is het team. We dansen. Dat zit bij ons in de familie. En dat is de ene broer. Zelfs vandaar wij over Willy. Kom ik de vastelovend doen. Dat zit bij ons in de familie. Overslechtse apenkup. Die hebben allerlei hetzelfde nog en elke van de elfde. Zo krijgt wie een show. Hop, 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 hop. Een van ons moet er ook zeggen, hij is de gast en zalen, de gast, egal wat ook gebeurt. Dat het wat wie ons leren. Je ziet nog een schat te doen, de schade schat van schat te doen, de schat ze jou niet opgeteld. Het weer een dag al afgeteld. Op de 11e november, ik van Benediek en op 2 november op de Grande, gebeurt er die dat zit bij ons in de familie. En dat wist ik niet meer hoe. Nee, dat wist ik niet meer hoe. Zelfs vandaar en over Willy. Kom ik de vastelovend doen. Ik breng je stemming in de voet. Dat zit bij ons in de familie. Overslechtse apenkup. Overslechtse apenkup. Die hebben allebei hetzelfde nog een elfde van de elfde. Zo krijgt wie een show. Rollen, praktisch, je vastelovend, centjes, je zelfs die maand aan de kant. Kennen ons liedjes overheen. Die van de lust, die van de knee, die van het zuid, die van de heen, die komen allerlei. In ons familie groot terrein. Hier op ganse dag gezongen, carnaval te ziek gedreven. Ganse hoed boven en zongen. Zingt aan het boven. We gaan zingen, ik heet het. Bij ons in de familie. En dat wist ik niet meer hoe. Nee, dat wist ik niet meer hoe. Zelfs vandaar en over Willy. Kom ik de vastelovend doen. Die brengen stemming in de voet. Dat zit bij ons in de familie. Overslechtse apenkup. Overslechtse apenkup. Die hebben allerlei hetzelfde nog de elfde van de elfde. Zo krijgt wie een show. Wie denkt dat er bij ons niet willen zijn, dat er een neef van hun vreemde heeft. Hey! Goedemiddag, hoem papa, ja da da, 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 hoem papa, ja da da. Veel vreugde op school, veel vreugde op school, veel vreugde op plezier, geen op het plezier, het neer op Valentina. Wij van het mooie leven heel, is de gek, de vieren veel. Lekker genieten, aan de rest, door hebben we Sheila. Ik hoor van zingen, dat hebben we hoor de dag vastelovend, of ik ga wel een moment. Veel feestingen af, dat is al onbekend. Voor ons mogen we altijd het voorlaat. De schoonste taal klinkt alweer zie van de Maas. De schoonste taal klinkt alweer zie van de Maas. Weer vuilen ons school, weer vuilen ons school, weer vuilen ons prima. Geen op met plezier, geen op met plezier, het Nederland gaat met Tina. Wij van het mooie leven heel, is nou eens de gek, de dieren veel. Lekker genieten, aan de rest, door hebben
jongens en meisjes, die houden van één. Limburgse is er, maakt alles compleet. Ja, zeg het nou zelf, wat een verliezen. Ja, zeg het nou zelf, wat een verliezen. Weer vuilen ons school, weer vuilen ons school, weer vuilen ons thema. weer op het plezier, Geen op het plezier, nee op Valentina. Weer van het mooie leven heel, is de get de wieren wil. Lekker genieten, aan de rest, daar hebben we China. oh ja, het gras is zigeuner, hoe is het overal? Maar nu zijn we er, en nu is wat kou. Weer hebben we niet alles, ja, neem het maar op. En wat dan? Schenk, Fremme Roos, je lekker zongen de Schenk, Roos en Kat, goed zongen de stop. Vier vuilen ons school, Weer vuilen ons school, weer vuilen ons thema. weer op het plezier, Geen op het plezier, nee op Valentina. Weer van het mooie leven heel, is de get de wieren wil. Lekker genieten, aan de rest, daar hebben we China. Lekker genieten, aan de rest, daar hebben we en ze zijn er weer. Ons prinsen die wonen in de straat. En vier hebben hem, of Geer hebben hem, of die Angerlu, in die Angerbuurt, in die Angerdurben en Angerstad. In de straat, vier hebben de prins in de straat. Weer hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Weer wisten ja al lang dat hij de gooien stop. Weer hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Het is al lang geleden dat we hier een prins hebben gehad. De prins op Treuping waren vijf zegelde de hoes. De ganse straat die schreeuwal en de zeiler zich maar koes. Het liefste houden aangebaar die iedereen in de straat. En dan aan iedereen verteld wie er dat het zo. Nou wie er langs de buurman komt, de hele rit niet meer. Ik duurde op die bellen gaan, al word ik wat verdween. Weer hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Weer wisten ja al lang dat hier de gooien stop. Weer hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Het is al lang geleden dat we hier een prins hebben gehad. De schnaps wordt uit de kast gehaald en er wordt geklaseerd. Welke prinsen waren en wie moest werden gesteerd? Of welke spreuk de beste was, wat allerlei bepaald. Maar de beste was die ik te komen, dit de ganse straat. De straat was even lang van ik zie slepen nog wie is. Het spelers op van die twee, een briefje in de bus. Weer hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Weer wisten ja al lang dat hier de gooien stop. Weer hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Het is al lang geleden dat we hier een prins hebben gehad. En iedereen kan kijken naar het schoon versierde hoes. En hier en daar was zelfs een tikkeltje sjoes. Wie hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Wie wist die al lang dat door in de gooien met z'n allen. De prins in de straat, de prins in de straat.
wie de Brits hebben gehad. Pam, padadam, pam, padam, pam, padam. Zo gaan het. We gaan er met een jubel geven. Voor een stamme tammeke. Ik zal een kefeken. Zo gaan het. Als we toch samen in een café staan, of hier op dit plein. Als we toch de vooravond van de vastenavond zien, dan moet je toch kunnen horen. Waar zit je hier? Geef hem eens een jubelen weg. Is dat goede dialect? Ik heb die verstaan. Ik zal een café. Was ze rustig, was ze stil. Ik zal er misschien wel al 2-3 uur. Toen kan ze ons gebeurde. Ja, wat gebeurde? De deur vloog goed de stiel. Van wat toen ben ik om, daarvan rammelde de muren. Lieve tam tam gemaakt, die werden nuttig gemaakt. Die komt van de dag, die is tam tam. Die wordt het vuil geraakt, in alles wat maar leven maakt. Ja, dat ken de weer het van, die is een man, tam tam. Het is niet verdampt dan. De tuba spiet zich op de kleppen. De dikke trom die steekt te mappen. Want daar wonen zunk en dan, daar wordt dan gemaakt. Die wordt dan gemaakt. Die werden nuttig gemaakt. Die komt van de dag. Die is wordt het vuil geraakt, in alles wat maar leven maakt. Ja, door kinderen vier het van, die is een man, tam tam. Oké, we gaan het samen doen. Met z'n allen. Lai, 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 lai. Het vuil geraakt, in alles wat maar leven maakt. Ja, door kinderen vier het van, hier is een man, tam tam. Vandaag niet goed? Ja, hier is een man, tam tam. Lai, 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 lai. Gaat ie! Wordt het vuil geraakt, in alles wat maar leven maakt. Jodel in de vier van, die is een man. Wat kunnen? Je speelt nog eens een muziek. De extra muziek op die monitors. Andere muziek. Dansen, ja, dankjewel. Oké, we gaan dansen. We gaan dansen naar links. We gaan dansen naar rechts. Naar achter. Naar voren. Het is geen snollebolletjes shit. Maar het is onze eigen Limbo Soca, Limbo Soca, Limbo Soca. Dan
zoeken naar links. Kom op naar links. Dan zoeken naar links. Wat bestjes. Dan zoeken naar rechts. Naar rechts. Dan zoeken naar rechts. En alle, kom op. Dan zoeken naar links. Olé, dansen. Dan zoeken naar links. Dan zoeken naar rechts. Hoppa. Dan zoeken naar rechts. Vlieg door de zon, dit veld is scherp gedaan. Allemaal naar links. Kom maar, allemaal naar links. Allemaal naar links. Rijden met de coins, is voor iedereen gezooid. Allemaal naar rechts. Allemaal naar rechts. Iets voor actie, Amortisatie. kom op, nu allemaal zingen. Met kapus wil swingen. In ons inboorstaal. Zingt de ganse zaal. Allemaal naar links. Allemaal naar rechts. Op 4, 4, 1, 2, 3, 4. Dan zoeken naar links. Dan zoeken naar links. Dan zoeken naar rechts. Dan zoeken naar rechts. Dan zoeken naar links. Dan zoeken naar links. Dan zoeken naar rechts. Dan zoeken naar rechts. Naar achter, naar achter, naar achter, naar achter, naar achter, naar achter. Naar voren, naar voren, naar voren, naar voren, naar voren, naar voren. We gaan toch niet doen. Dit gaat al geweldig, fantastisch. We gaan springen en zwaaien. Aan de kant, hier in de midden, in de bar. Ik tel tot 4. 1, 2, 3, we springen! Springen, zwaai! Kom op, kom op, kom op! Springen, zwaai! Kom op, kom op! Spring, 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 springen, zwaai! Springen, zwaai! Springen! Springen, zwaai! Zwaaien! Spring, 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 springen, zwaai! Van deze tot de mond, in ieder stad op vloer. Allemaal naar links, allemaal naar links. Zelfs op van nu, dus degene meer te duur. Allemaal naar rechts, allemaal naar rechts. Hier een vendo, weer gaan heren. Zelfs zullen aan die streek. Luppen en zo'n carré, in ons limbostaal. Zingt de ganse zaal. Allemaal naar links, allemaal naar rechts. Op 4, 4, 1, 2, 3, 4. Dan zoeken naar links, dan zoeken naar links. Dan zoeken naar rechts, dan zoeken naar rechts. Dan zoeken naar links, dan zoeken naar links. Dan zoeken naar rechts, dan zoeken naar rechts. Naar achter, naar achter, naar achter, naar achter, naar achter, naar achter. Hop, hop, hop. Naar voren, naar voren, naar voren, naar voren, naar voren, naar voren. Dan zoeken naar links, dan zoeken naar links. Dan zoeken naar rechts, dan zoeken naar rechts. Dan zoeken naar links, dan zoeken naar links. Dan zoeken naar rechts, dan zoeken naar rechts. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, oh. Zo, Ka. Zo. Nu is het weer. Zie ik het optocht afgelast. Maar veel laten dus niet kapot krijgen door het weer. Ons maakt dat niks uit. U gaat niet zinnig. Want we kennen hem dan met even met die kaak pakken. Code geel, code rood. Dat is wat gemeld is. Maar schiet eraan. 4 gewoon door. Kom maar door. Storm. Storm. Regen. Regen. Sneeuw. Sneeuw. Boeien. Wir sind hier von Zucker und kommen jeder weg. 4, komm, her. Gute Kerl, gute Rot. Bringen wir die was gehört. Keine Not, fünfmal gut. Wir müssen Schuss noch gute Grün. Wind macht ab, wird verwacht. Wir waren voll mit Jacke. Giet naar ons, weer van ons. Keine Sturm van rood, geel, groen. De sterren van de grens stonden weg op de morgen. Ik zele het gezag, ik zing graag in de zorgen. Als sleet het her op hoog, ieder zo schelen om. Ik breng niks nachts aan loon. Het warmtefront vol zon, code geel, code rood. Brengen weer die gans gebeur. Keine Not, fünf war gut. Wir müssen Schuss noch code grün. Wind macht ab, wird verwacht. Wir gaan voll mit Jacke deur. Giet naar ons, weer van los. Keine Sturm van rood, geel, groen.
De vruchten en de huidjes, soms sluit storen de weg. De slingsveld van de sneeuwsjes, ja, zeven maanden weg. Ons lengste schoon en school, ons glijende gezicht. We hebben allemaal ons God is daar gespikt. Code geel, code rood, brengen weer die gans gewoon. Ene nood, gut van goed, we missen just nog code groen. Windkracht 8, wordt verwacht, weer geval weer gekke deur. Kiek naar ons, weer van los, ene stroom van rood, geel, groen. Weer vragen nee, we anger weg. Weer onze door de vaste lange heen. Code geel, code rood, brengen weer die gans gewoon. Ene nood, gut van goed, we missen just nog code groen. Windkracht 8, lucht verwacht, weer op vol weer gekke deur. Kiek naar ons, weer van los, ene storm, ene storm, ene storm. Van rood, geel, groen, van rood, geel, groen. En zo komen we weer aan het eind van ons optreden hier in Gennep. Het heet As voor het Doon, de Doon voor het Goot. En het heet Zonkelen, het heet met zingen, het heet met springen. Beginnen. Hop, links, rechts, rechts, links. Het stevig op stap komt, dat doen weer zo ver. En dat maakt voor de gezellig te ver. Gezellig, dan wordt het de dag van de nacht getrekt. En er komt weer eens tegen de bruggen terug te zingen. Als we het doen, dan doen we het gewoon. Bietje, bietje, gewoon. Dat oude werk zit niet in ons bloed. Als we het doen, dan doen we het gewoon. Als we het doen, dan doen we het gewoon. Bietje, bietje, gewoon. Dat oude werk zit niet in ons bloed. Als we het doen, dan doen we het gewoon. En Marie wil dan hoes, maar met volle glazen maakt tevens geschoes. En door dan komen we nog een ritje of drie. En toen zong de ganse gegeven Marie. Wat zou ik zeggen? Als we het doen, dan doen we het goed. Bietje, bietje, gewoon. Dat oude werk zit niet in ons bloed. Als we het doen, dan doen we het goed. Als we het doen, dan doen we het goed. Bietje, bietje, gewoon. Dat oude werk zit niet in ons bloed. Als we het doen, dan doen we het goed. Ja, ja. Bloembakkjes vandaag, de tigers, die is dat niet zo. Vandaag heeft hij alles, zo wie het moet gaan. Hier komen weer nooit, nee, nooit meer naar aan. Om weer aan te beginnen, dan maken we weer aan. Als we het doen, dan doen we het goed. Bietje, bietje, gewoon. Dat oude werk zit niet in ons bloed. Als we het doen, dan doen we het goed. Als we het doen, dan doen we het goed. Bietje, bietje, gewoon. Dat oude werk zit niet in ons bloed. Als we het doen, dan doen we het goed. Als we het doen, dan doen we het goed. Bietje, bietje, gewoon. Dat oude werk zit niet in ons bloed. Als we het doen, dan doen we het goed. Als we het doen, dan doen we het goed. Bietje, bietje, gewoon. Dat oude werk zit niet in ons bloed. Als we het doen, dan doen we het goed. Als we het doen, dan doen we het goed.
Kom ik! Gezellige vastenavond, hey! Is dit de mine? Ja, dit is de mine. Zie jullie bang voor regen, jongens? Kom op. Volgens Mien, zie ze nog niet klaar, of wel? Heb je nog wat? Je hebt er nog één, of twee. Zeker. Zeker zelfs. De geluidsman is al aan het zoeken. Welk nummer moet ik hebben? Helemaal. Mensen, doe nog even gezellig mee met Cartouche. Samen en Bame Koor. Wat was het dan? Tel die vuur. Dit is een café. Het is een café zonder muziek. De is geen gewand. We staan het tegen en we weer die zelf in kansen kiest. Fiets in het Dit is te gek voor woord. De Kasteleinde. Wat zei je? Och ja, zo'n zoon. Dat heb ik. Die nog nooit gehoord. Kom. Fiets in het en de koor. Voor instrumenten. Een vierexamen. Is niet verleven. De kerde door. Veel zinnen samen. En we koor. Dus weer voor ons rusten. Met wild en halve up. Dan lucht met gewaar. De hoge zingen aan is. Osman en Beubekoor. Regen op. De jere oor. Oh, dat was even fantastisch. Kijk goed, kijk goed. Fiets in het voor instrumenten, een vierexamen, is niet verleven. De kerde door, veel zinnen samen en we koor. Hey, kom goed iedereen. Dus speelde ons de stem, met wild en halve drum. Dan lucht dit gewaar, de hoge zingen aan. Gewaar, gewaar. Toch op is Osman en Beubekoor. Regen op. De jere oor. Moment van deze
Kunnen we nog één doen? Ja. We lopen toch goed daar. Die was kunnen ze heel goed. En dat heken moet niet weg. Dat is van Tel. En als die poeder in die benen hangen, jongens, dan wordt hij gek, dan wordt hij gek. Dan zeggen hey, kom moet die weg! Weer zotte aan de Abraham, we zotte aan de Meer. En de rest het is op de woorden dikke kort. Hou kom op, het is het gedaan, maar kost ik het niet meer. En we maken er de weg, we vinden het hengel door de grond. En wie gaat mee naar thee? Maar ik heb mij door uit die weg. Hey, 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 kom uit die weg. Goed gewend? Hey, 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 kom uit die weg. Laat ik horen. Hey, kom uit die weg. Nog één keer. Hey, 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 hey. Kom het die mee dan, ja hey dan, kom het die mee dan, ja hey dan, kom het die mee. Allee, draaien op de plaats, draaien, draaien, draaien. Hop, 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 aan de kant. Als we de zesde zolen worden, trap de veren koud. Keer ik kiezen aan en kom boven naar boven, dat was een goal. Waarom je in die wegen speelt het veel zo met die spel. En die wapens, rollen we de rode zon. Maar het neemt en het werd zo het niet. Wat dan even al van wie? Nog even. Hey, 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 hey. Kom het die weg. Hey, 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 hey. Kom het die weg. Met z'n allen. Hey, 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 hey. Kom het die weg. En nog één keer. Hey, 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 hey. Kom het die weg. Ja, hey dan, kom het die weg. Ja, hey dan, kom het die weg. Draaien op de plaats. Draaien. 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 Rechtsom, rechtsom. Hop, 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 hop. Later boven vrienden aan zijn kant en even koos. Hoop onder de toren lag de veren in de weg. We vullen aan het niet dat er veel op een babbel. Ze wees zonder momenten dat verschieden wat moet heen. Ja, hang ik er weg. Anders heet het echt slecht. Hey, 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 hey. Kom het u mee. Of lekker zo donker. Hey, hey. Kom het u mee. Lekker warm. Hey, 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 hey. Kom het u mee. Hey, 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 hey. Kom het u mee. Ja, hey, dan. Kom het u mee. Ja, hey, dan. Kom het u mee. Goed je dansen. Linksom draaien. Nog eens. Kom moet die mee! Ja. En nu kan het. Ja. Katoes! Jongens, kom maar even een beetje naar vuur. Heel even nog. Mensen, ik gooi aan de kant. Een heel hard applaus voor Katoes. Alweer voor de 7e keer. Ik heb ze gevraagd hoeveel ze hier waren geweest. Maar ze weten het zelf niet en ik weet het ook niet. Maar heel druk. Jongens, het is schoenen vastelovend. Dankjewel dat jullie weer hier geweest ziet. Met een fantastische optreden. Dankjewel jongens. Hoi. We zitten precies op schema. Dat kan ik wel niet vertellen. Dus je kunt al ballen met thuis dat ik op 10 uur ziet vanavond. Je hoeft er geen half uur bij te tellen. We zitten precies op schema. En zie niet vooral iedereen. Ja, nou kijken er niet meer naar mee. Ik zal er niet te veel woorden aan vuil maken. Mensen, al die aandacht voor die superdolle slagerswester. Dames en heren, die supertolle Schlagerschwester. Wie wil er een vlaggetje? Gaatjes, dat is jammer. We hebben niet zoveel, maar wel genoeg. Wil jij te oud? Nee. Ik moet er eentje houden. Wacht, ja. We hebben 475 vlaggetjes. Jij krijgt er ook in. Waar zijn die vlaggetjes? Oh, gezellig. Nu uit. 1,
der Strand so weich wie Schnee. Ja, das wollten wir wieder leben. Okay, Gennep, met vlaggetje op zonder. Het maakt niet uit. Una paloma blanca. Schau mit der Liebe für zwei. Una paloma blanca. Schau, was wir wirklich für zwei. Da liegt so sehr, da Himmel und Meer. Una paloma blanca. Schau mit der Liebe für zwei. Una paloma blanca. Du machst dir glücklich und frei. Dich so sehr, noch Himmel und Meer. Die Befreiung, du machst dir glücklich und frei. Dich so sehr, noch Himmel und Meer. Schatzies, zijn jullie al goed ingezongen? Die stemmetjes zijn goed gesleerd gehad? Eens even kijken of we het voor elkaar krijgen. Oh, jullie! Lekker! Oh, jullie! Yeah! Daar komt je weer! Daar komt je weer! Ein Festival der Liebe soll unser Leben sein. Und alle, die so sind wie wir laden wir gern ein. Ein Festival der Liebe, das braucht die ganze Welt. Weil ohne Liebe alles fehlt. Oh, jullie! Ja! Gennep! Fantastisch, fantastisch! Beetje springen voor de warmte. Hossa! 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 Fiesta, Fiesta Mexicana. Jetzt gibt die für Abschied für alle ein Fest. Fiesta, Fiesta Mexicana. Helgen Winter, Killer, der glücklich sein lässt. Alle Freunde, sie sind hier. Feiern noch, aber mit mir will machen. Fiesta, Fiesta Mexicana. Weil in unserem Alltag die Sorgen schnell vergesst. Adio, adio Mexiko. Ich komme wieder zu dir zurück. Adio, adio Mexiko. Ich grüß dich, meine San Pedro, te quiero, ich habe dich so lieb. Gehen wir! Hossa, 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 hossa. La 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 la. Hey! Fiesta, Fiesta Mexicana, wann wird wieder alles so schön? Ja, du bist sehen, ja, dann bin ich mal wieder da. Hossa, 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 ho, hey! Echt waar. Zo leuk om hier te zijn. Super eer om hier te staan, zo meteen met z'n allen. Echt waar. Wat een gezelligheid. Alle mensen van Bombakkes en mascottes die ons hebben uitgenodigd, dank jullie wel. In het volgende stukje doen jullie de koekoek. Wij doen de jodel. Even oefenen. 1, 2, 3. De beste koekoek wint een prijs. Ja, jij ook? Ja. Heel goed. Ja, zeker. Oké. Koekoek. Ja, dat is een hele goeie. Ja, zo. Komm bei uns, bleib hier mal staan. Trek je schönste Lederhose an. Mit rotem Fes vor jou und frei. So komm mal hinterbei. Halladi, jubi, jubi, ha, ha, ha. Halladi, jubi, jubi, ha, ha, ha. Halladi, jubi, jubi, ha, ha, ha. Halladi.
Beine weit. Dansje, als ob je van een berg afglijdt. Ja, ja, ja. En nu voorzichtig op en neer, op en neer, op en neer. Hoog en laag en nog een keer. Heel goed. Nu adem in en laat je gaan. Daar komt een schöne koekoek aan. Doe nog eens een keer. Ja, oh, fantastisch, echt waar. Je hebt de prijs gewonnen. Wie heeft de prijs gewonnen? Ja, zij. Hoe heet je? Niet te veel Sarah. Sarah, de prijs gewonnen is 78% alcohol. Ben je al 18 plus? Maakt niet uit. Hier, kom je anders toch niet achter. Wie heeft er allemaal een glas in de hand? Met bier, met cola, fristie, koffie of thee. En dan proosten wij met z'n allen. Maar dat is mijn lekker. Laat maar komen. Oké. Wenn der Sonntag früh wieder die Sonne aufgeht und das weiße Madel auf die Aller geht, bleib ich ja so gern am Wegrand stehen, ja stehen. Holla, hia, hia, holla, di, holla, di, holla, hia, hia, holla, di, ho. Blaue Blumen dann am Wegrand stehen. Gaat goed, deze kant. Und das weiße Madelsang ist so schön. Ja, ja, so blau, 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 blühte Enzian. Wenn der Abend blüht, kann wir uns wiedersehen mit ihrer rote Lippen fing es an, die vergessen kann. Ja, ja, so blau, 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 blühte Enzian. Wenn der Abend blüht, kann wir uns wiedersehen mit ihrer rote Lippen fing es an, Schaffies, kommt allemaal gepaard. Symphonie is check, dan op je foto's laten heen. Groot paard, Deze ken je. of een klein paard. Was is dat? Zijn jullie klaar? En dan zeggen wij 1, 2, 1, 2, 3. Komm, hoi, das ist so lang. Wir spielen Cowboy und Indianer. Wir reiten um die Wette.
lukken, man. Hebben we nog een groepsprijs? We hebben straks een groepsprijs voor jullie. Oké. Een warming-upje voor wat hierna gaat komen. Yes, geht's los. Dat kan met één hand. Yes, geht's los. Yes, geht's los. Yes, geht's los. Yes, geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Der Party ist am besten. Mit die super tolle Schlagerschätze. Und dann die All-3 kommen oben. Einmal nur nach Osten und dann nach Westen. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. En we gaan nog niet naar huis. Nog lange niet, nog lange niet. En we gaan nog niet naar huis. Want Moetie is niet thuis. En er was geen Moetie thuis. Dan gingen we niet, dan gingen we niet. En er was geen Moetie thuis. Dan gingen we niet naar huis. Gennep! Met z'n allen. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Kunnen kijken. Wir singen immer wieder. Horen we uit de Jetzt goed? geht's los. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. The lady. Even wachten, even wachten. Welke prins is welke prins? Prins Ivo. En Prins Thijs, wie is Thijs? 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 En Ivo. Ivo? Jullie doen triootje vandaag. Alles kan in Gennep, maakt niet uit. Carnaval. Volgende onderdeel wil ik dat jullie allemaal samen met Carine en met mij tot het einde meemaken. En de prinsessen ook. En ik wil dat jullie allemaal tot het einde meemaken. Gaan we. Outputting. We wensen jullie succes. 9, 8, 7, 6, 5, 4, Zijn jullie klaar? 3, 2, 1. Ja, da gehen wir! Zijn jullie klaar? Zijn jullie klaar? 1, 2, la la.
Zacke, Zacke. Zakkie, zakkie, Zacke, chassis. Zacke, chassis. Hoeken of hoeken kan ook. Zacke, Zacke, Zacke. Zakkie lekker door. Als je niet zakt, dan die ook op het bordes. Allemaal zakkie. VIP-plaatsen, allemaal zakken. Ja, Andretje. André ook zakken. Zakkie lekker Zakken, door. zakken. Zakken, zakken. Hoeken kan ook. Lekker. Bukken, bukken. Bukken kan ook. Ja. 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 Nog een bier! Jullie zijn leuk! Zakken, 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 schatjes. Allemaal zakken. Die mag ook liggen. De veilige mag ook zakken. Ja, die kan ook liggen. Liggen mag. Als je goed kunt. Liggen. Zakken, zakken, zakken. Zakken. Ja. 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 1, 2, 1, 2, 3. Ja. Toh. Pak even allemaal je glas. Heb je nu nodig? Met bier. Of met wijn, cola, frisbee, wat dan ook. Met z'n allen. Hou hem in de lucht. Wat een feestgangers. Echt waar. Oké, wij houden van jullie en daarom speciaal voor jullie dit volgende nummer. Fantastisch. Oké. Jullie kunnen schaufelen met je prinses. Knuffelrock. Knuffelrock. De lichten mogen... Oh nee, dat kan niet. Het scheurt uit de jurk. Als je nu al wil tongen, dat kan. Valt niet op. In deinen Augen steht so vieles, was mir sagt. Du fühlst genau so wie ich. Ja, Papa, komm mal lecker fast. Du bist der Junge oder Mädchen, der zu mir gehört. Ich lebe nur noch für dich. Schattis, noch einmal. Du, ja, Du bist alles, was ich habe auf der Welt. Du bist alles, was ich bin. Geh hier. Du allein kannst mich verstehen. Noch ein Kehr. Du darfst nie mehr von mir gehen. Kippenvel. Momentje voor jezelf. Zeg iets liefs. Geef je telefoonnummer. Ik hou van carnaval. Knuffelrock. Wissel van partner mag ook. En door. Was ik graag wil
was ich grad will, was ich grad tu, was ich grad ich hab ein Ziel. Oh, dieses Ziel, wer bist du? Wer bist du? Wer bist du? Du allein kannst mich verstehen. Du darfst nie mehr von mir gehen. Du allein kannst mich verstehen. Wat een liefde. Echt waar. Ik heb het echt gevoeld. Ik ook. Allemaal je handen in de lucht. Alle handen in de lucht. Alle handen in de lucht. Alle handen in de lucht. Komt op. Luchtgitaar. Hey! Aanbreken jullie. Wir sind die Königin auf dem ewigen Eis. Ja, jullie kennen hem. Wir mögen die Kälte und mögen das heiß. Unsere Throne niemals untergehen. Niemals, weil wir hinter euch stehen. Leben wird so leer ohne Bär. Wir haben die Eisbären so gern. Okay. Wir haben die Eisbären so gern. Gehen wir, bitte! Wir sind die Königin auf der ewigen Eis. Jenny! Wir gehen die Kälte und mögen es heiß. Unsere Thron wird niemals untergehen. Niemals, weil wir hinter euch stehen. Here we go! Hey, wir wollen die Eisbären sehen. Und den Chor. Hey, wir wollen die Eisbären sehen. Unser Leben wird so leer ohne Meer. Wir haben die Eisbären so gern. Wir haben die Eisbären so gern. Hey! So. Okay. Laatste nummer. Wij doen een Polonaise op het podium. Jullie doen met z'n allen Polonaise. Kijk maar waar die uitkomt. Wie wil er vooraan? Wie wil er vooraan de Polonaise? Nee, niet wie. Wil jullie vooraan de Polonaise? Dan krijg je een schöne Preis. Oh ja. Ja, jij kan dat, Jij Shazzy. kan dat, Shazzy. Hier komt hij. Geef maar aan hem. Je kan hem... Dat is spannend. En van beide kunnen we je volgen over het hele veld maken. Ja. Ja, jij durft het. Goed zo. Aansluit en dan lopen. Wijd gewijd aansluiten. Ja, komt ie aan. Ja. Wir sind schon seit Tagen verliebt in unsere Munde. Ich denke, jede Stunde, sie muss es erfahren. Sieh ich ihre Lippe mit der blauen Lache, möchte ich alles machen, um sie mal zu küssen. Aber heute steht ich so tief, und da hab ich Jahre dafür. Ich trete einfach vor sie hin und sage, wie verliebt ich bin. Sagt sie dann noch nein, ist mir egal, denn ich warte nicht auf ein andermal. Ich nehme sie einfach in den Arm und sage,
Schenk mir dein Herz und sag ja. Rosamunde, frag doch, ist die Mama. Toll. Rosamunde, frag mich, oh, ich bin dir treu. Wenn es nicht in der Rosamunde, dann ist mein Herz gerade. Wesselin! Wir sind schon seit Tagen verliebt in Rosamunde. Ich denke jede Stunde, sie muss es erfahren. Sie ist ihre Lippe mit der Kollachen, wird sie alles machen, um sie mal zu küssen. Aber heute steht ich so lieb, und da hab ich Jahre nicht dafür. Ich bitte einfach vor sie lieb und sage wie, verliebt in mich. Ich frag sie dann noch rein, ist mir's egal. Denn ich war nicht auf keinen Mal. Ich nehm sie einfach gegen den Arm und sage ihm, wie mein im Schatten. Laut die Kehr! Schenk mir dein Herz und sag ja. Rosamunde, frag doch nicht, ist die Mama. Rosamunde, glaub mir doch, ich bin dir treu. Allerdings ist in der Rosamunde, ist mein Herz gerade noch frei. Rosamunde, schenk mir dein Herz und sag ja. Rosamunde, frag doch nicht, wer sie meint. Weise, Rosamunde, glaub mir doch, ich bin dir treu. Es ist in der Rosamunde, ist mein Herz gerade noch frei. Es ist in der Rosamunde, ist mein Herz gerade noch frei. Tschüss, dankjewel. Ein Barrenbad hier. Ja, für Preis. Super tolle Schlagerfest. Ich heb net denk eens met jullie geluisterd, maar nog gelet. Einer geht noch. Einer geht noch. Schatzi? Da spreche ich nur Deutsch gegen euch. Und ihr seid ja alles von Bayern. Einer geht noch. Promelage wird aufbauen und dann kann ihr noch einer spielen. Ich zou heel graag Singen. willen, maar wij moeten altijd een speeltje weg. Ja, aber ein ganz schneller. Dat zou echt heel graag willen, Schatzi. Werden wir noch gehen, ne? Wij moeten echt heel erg weg. Ja, we doen er nog één. Eentje Nog eentje. Eén nog één nog. Ondertussen bouwt Promelage op, als je die hebt. Dan moeten we heel snel weg. Een dansnummer voor jullie allemaal. Oh. Terug naar de jaren 70 disco. Deze kennen jullie. André Rieu, je kan ook mee dansen. Ich bin wie du. Wir sind wir, sanft und leer. Und darum brauch ich dich so sehr. Ich bin wie du. Wir sind wie Tag und Nacht. Und füreinander immer du da. Immer du da. Und du weißt, dennoch lass ich dir die Freiheit, weil man sich dann leichter treu bleibt. Ich genauso wie du, ja denn das macht unsere Liebe anders. Das macht unsere Liebe so anders. Und ich finde das gut. Tanzen! Philipp! Een hele fijne carnaval! Maak er een feestje van! Oh, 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 oh. Ich bin wie du. Wir sind hier, Sand und Meer.
Oh, zingen, zakken, zingen, zakken. Tjus, dankjewel. Tjus, wij houden van jullie. Tjus. Gabi und Carina, Coburg, ganz aus Deutschland, nicht so sehr ver weg, maar ik mag niet zeggen waar ze vandaan komen, want dan vermoord ze mij. Dus daar willen we niet vandaan. Maar helemaal aus Deutschland, uit Bayern, und sie sprechen sehr gut Holländisch. Komplimenten damit. Und, war es schön? Was het mooi? Die super tolle Schlagerschwester. Dankeschön. Dankjewel. Oh, die is kapot. Ja. We gaan heel even wat muziek krijgen van Bart. Want de promenage komt dadelijk. En die moeten wat opbouwen. Die zijn al begonnen ondertussen. Ik hoop dat het niet te lang gaat duren. Dus ik zie jullie dadelijk weer terug. Tot zo. Ze was als een godin, avontuurlijk en mooi. Ze leefde van liefde, van lol en allooi. Ze had zoveel gehad, toch was ze niet kwijt. Zo onbereikbaar. Ze deed je soms pijn, met het grootste gemak. Alle liefdes die ze zonder belang met vriendschap verbrak. Ze maakte je kwaad en dan weer zo week, zo onbereikbaar. Maar je voelde je goed als ze met een lach dansend voor je zong. Geniet van de momenten, ook al ben je down. Vergeet nu het verleden, laat de toekomst tegemoet. Dat doet je goed. Even weg van de problemen, eventjes met mij alleen. Voel de warmte van mijn liefde door de regenbuien heen. Ik laat jouw zonnetje weer stralen en ben je weer blij. Denk dan eventjes aan mij. Denk eventjes aan mij. Hou een plekje apart. Je proefde van mijn liefde, zei jij en wees naar jouw hart. Terwijl je danste en zong. Leef als een zigeuner, lach als een clown. Geniet van de momenten, ook al ben je down. Vergeet nu het verleden, lach de toekomst tegemoet. Dat doet je goed. Even weg van de problemen, eventjes en met mij alleen. Voel de warmte van mijn liefde door de regenbuien heen. Ik laat jouw zonnetje weer stralen en ben je weer blij. Denk dan eventjes aan mij.
de feesttent, uit de volgas alles geven tent. De vriendschap voor het leven tent. We blijven lekker hier en we zuipen 20 bier. Groeten uit de feesttent, uit de iedereen die kent je tent. Nu niets meer op de mensen tent. De groeten, veel plezier. We blijven lekker hier. Dankjewel Bert. Ik hoor net dat ze zoiets zien. Groeten uit de feesttent. Maar dan op zijn Huilands. We gaan langzaamaan beginnen met de slotact van vanmiddag hier op dit podium. Een live band. Het had even 10 nodig om op te bouwen. 2 minuten. Nou, oké, dan moet ik met 2 minuten vol praten. En zoals jullie weten heb ik daar niet zoveel moeite mee. Ik wil eerst eens een sponsoring aanvragen voor Prins Twan. Wat was het, de Van Toe Tim of zo. Die gaan fietsen voor, natuurlijk voor het goede doel. Waarschijnlijk het kankerfonds KWF. En Twan doet er van alles aan mee. Prins Twan van de Waalkreker staat daar middenin. Dus je denkt, ik maak er nog eens wat over. Kijk eens op de website. Tim van Toe is het geloof ik, heb ik gehoord. De jong staat hier de hele middag zich te schompens te werken. En dan moet je gerust. Al maakt er maar €1 of 2,50, 1 bunneke over. Allemaal hier op het plein. Het die €10.000 bij elkaar, dat is toch heel mooi. Dus doe dat allemaal. Zoek dat eens op, maak eens 2,50 over of meer. Alleen maar voor het goede doel. Dat moet ik eens zeggen. En dat kan op dit plein. Want jullie weten dat dat allemaal voor het goede doel. En dan moeten we ook aan meedoen. Want dat is allemaal wat ons min maakt, wat we wel eens een keer tegenkomen. Ik wil even van iedereen, behalve het publiek. Nee, ik wil gewoon van het publiek een applaus voor al die eigen. Want jullie hebben de middag gemaakt. Als jullie dit niet waard, was er geen zak aan hier. Applaus voor jullie zelf. Ja, ik vind het genoeg. Als jullie het genoeg vindt, vind ik het ook goed. Zie je 2 minuten hem? Goed zo. Mensen, mag ik jullie aandacht voor de live band hier op het podium. Alles is aanwezig, gitaren en blazers, drums en een ADHD'er als zanger. Mensen, mag ik jullie aandacht voor Probilaas!
zeggen wat gisteren is gebeurd. Wat ik nog weet, en dat is het laatste wat ik nog heb gehoord. Here we go! Door muziek, ik wil de ritme, leek me gewoon tussen de nu. Als ik nu terugdenk aan gisteren, dan weet ik het weer opnieuw. Ja, gewoon weer volle gas, gaat er keur op neer. Ik wil dansen, ik wil chansen, dansen met hij. Ik wil dansen, ik wil chansen, kom dans nu met mij. Na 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 na. Wat een naam, wil ik zeggen, wie ben ik hier belangs? Denk niet aan morgen, ook niet aan gisteren, dan is er niks aan de hand. Here we go! Maar die naam ben ik vergeten, vergeet me leven schat. En neem het me niet kwalijk, dat hebben we er meer gehad. Ooit ik was weg, even gas, gaat er keur op nee. Ik wil dansen, ik wil chansen, dansen met hij. Ik wil dansen, ik wil chansen, dansen met hij. Na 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 na. Maak dich niet druk, du kennst niet meer terug. Hef nu die glas, dames en heren, die handjes, dansen, chansen, dansen en chansen. Ik wil dansen, ik wil chansen, dansen met hij. Ik wil dansen, ik wil chansen, kom dans nu met mij. Na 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 na. Yes! Gennep! Hebben we zin in een feestje? Yeah! Oké, dit is de linkerkant. Wow! Jullie! Oh yeah! Kom dames overheen! Wow! Rechterkant! Weer links! Let's go! Wat zijn jullie mooi, wat zien jullie prachtig uit. Biertjes en wijntjes mogen gegooid worden. Want we gaan even een Rowanesse nummer doen. Are you
s'morgens vroeg op, de ganse dag werken. Nou zit hij hier, zo zwart als een verkoe. Gestelde ding op, tot 2 uur gezet. Alleen zijn jas, ten is hij vergeten. Shit, shit, is of neer op die hoek, op die kruk. Daar zit altijd hetzelfde, echt zo'n stille beroepsvrijgezel. Zin het niet te verspillen, komt al over bruggen, het ben doet gevretten. Alleen zien de naam, te wil ik vergeten. Shit. Gemaakt door muziek, geen mens die het snapt. Niemand die spreekt en niemand die klapt. Kapot wel van drank of muziek zien bezitten, of op zijn minst de curry kunnen spelen. Dames en heren, de Polonaise, de mooiste Polonaise van Gennep. Jordaan riet weer de curry op de fles. De Polonaise op de beat van het orkest. En de fietsenwagen maakt van alles groot. Moet ik het voordoen? Zus mee mijn grote, maar gekke lieve joh. Kijk de hubbe weer de hoogste groot. Dan zit ik toch van alles toe en stok. Ruïne pijlen zitten uit de stroot. De schaven en van buurt bij de witse kinderen dood. Dus pikt het me nog een beetje beest. En die schudden met die kipfilees. Zo heet dat die bij ons in die zwijs. Door zeer lang geslagen ze en neus langs geweest. Jordaan. De Polonaise op de beat van het orkest. En de fietsenwagen maakt van alles groot. Het was weer mijn grote en mijn gekke leven, yo. Schud ik maar een lekker gleesje in. Van alcohol ik iedereen goeie zin. Lekker man. Ik schud de ganse fles tegen mijn kin. Er zijn nog geen een koep, er is terug ik nog wel alleen. Annie op die prik mij dadelijk toes. Er steed een purk op van al die shoes. Nog keukel van de bina uit de blouse. Als iemand ze naar boven brengt, dan zit er in de roes. Jo, dat neemt mij dadelijk toes. Alcohol krijg iedereen goeie zin. Ik schud de ganse fles tegen mijn kin. Er zijn nog geen een koep, er is terug ik nog wel alleen. Yes! Dames en heren, die Polonaise, let's go! Gennep! Hebben we nog energie? Nog één keer! Jordaan riet weer de keurig uit de fles. De Polonaise op de beat van het orkest. En de fietsenwagen maakt van alles groot. Het wist me in mijn grote en mijn gekke lieve joh. Dan riet weer de keurig uit de fles. De Polonaise op de beat van het orkest. En de fietsenwagen maakt van alles groot. Het wist me in mijn grote en mijn gekke lieve joh. Dan riet weer de keurig uit de fles. Oh! Oké, leef nu. We hebben gas gegeven. We hebben gas gegeven. Lekkere Polonaise. Maar nu is het toch echt tijd om met z'n allen even samen te zingen. Zijn we nog een beetje warm, mensen? Een beetje spelen, een beetje zoeken, een beetje liefde. Yes. Want dit is toch wel godverdomme de mooiste provincie van Nederland, of niet dan? Yes. Met z'n allen. Was vergroot heeft voor u en zoveel van plan, maar het broodstrum bleef lokken, door in het verstand ook leed van. Al die jaren was ik nergens toe. Het is mooi geweest,
bring mich mal naar huis. Gennep, jullie, here we go! Colores. Ik ben gelukkig geworden. Ik kom ver, maar ik kom ook altijd weer. Terug naar het stadje van de zee. Lekker man! Dames en heren, daar is hij dan. In hero, in voorbeeld. We gaan springen! Gespuugd tot soms laat. Gewoon weer op pad, slim maar aan dat vaart. Een feest van ongekend formaat. Dat vaste overstraat, nee dat doet een maat. Dat ze van leuk, maar doe het in de gaten. Dit feestje brengt alles bij. Dat is de gek terug, dat vul ik aan mijn water. Popeye, hoe vet! Ik zit met goed, geen reuk in paraat. Bedankt, dit hier. Van smurgens vroeg tot soms laat. We gaan weer op pad, slim maar aan dat vaart. Een feest van ongekend formaat. Wat vast de overslaat. Nee, daar moet het aan. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ik moet zoeken, waar man er in mij nog niet gehoord. Zoek me maar weer, in het kwartier. Ik moet zoeken, waar man er in mij nog niet gehoord. Zoek me maar weer, in het kwartier. Zo ik laatst stond ik in de kroeg, zo met die dansen lekker zie aan zie. Alles niet goed tot zijn drugs aan mij. Wat is er los met die gezicht? Ik voel me bleek, ik ben zo slecht wie jet. Ik voel me belabberd, ik moet naar bed. Alles is goed tot zijn zin aan mij. Here we go met z'n allen! Ik moet zoeken, waar man er in mij nog niet gehoord. Zoek me maar weer, in het kwartier. Met z'n allen! Ik moet zoeken, waar man er in mij nog niet gehoord. Zoek me maar weer, in het kwartier. Dames en heren, Goof Velen!
dat je wat hebt om te zwaaien. Een sjaal, een hoed, je muts, je BH. Alles mag. Oké, daar zijn we. Hey, oh, gaan op. Daar zijn we. Hey, oh, gaan op. Komt-ie. Schudden en zwijgen, gooi die handjes in de lucht, ja schudden en zwijgen. Haal die handjes in de lucht, ja schudden en zwijgen. Gooi die handjes in de lucht, met z'n allen. Helikopter. Na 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 na. Kunt er nog wel bij. U kent het en als kent de kunt weer op. U kent het en als kent de kunt er nog wel bij. U kent het en als kent de kunt weer op. Ta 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 da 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 da. Ta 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 da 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 da. Let's rock and roll. Toen zit ze op die weg en denk, wat doe ik hier? Toen wil ze weer gaan zoeken, maar de krieks geen vlieg. De baas ligt dicht te etsen en bleef verdig staan. Maar dan is het in zaden 6, ik moet gaan. You gotta fight for your right to party. Er is één ding waarvoor we leven, vasteloven, alles geven, tot de laatste onrust door sterven hier. Er is één ding waarvoor we leven, vasteloven, alles geven, tot de laatste onrust door sterven hier. Zonwind van de mond, het vaste lopen niet nog hoest toe. Weer gewoon nog even, is gedaan. Here we go! Glazen leeg en ook al moet ik nu op weg. Ik wil blijven, laat me blijven. En ook al werd hier de confetti door de poeten doorgeveegd. Ik wil blijven, laat me blijven. Even de ogen die bieden. En bieden. En bieden. En bieden.
bed in. En het is niks mooiers dan bij schemering prachtige lampjes. En ik zie al lampjes daar op hoeden. Ik zie lampjes op versieringen. Maar als jullie nou allemaal even de telefoon of de aansteker de lucht in gooien, dan gaan we het hele plein prachtig verlichten. Ik weet zeker dat het mooi gaat zijn. Ik weet, dit groepje meisjes doet het voor. De dames doen het voor. Die lampjes, meer lampjes, joh, prachtig. Daar hing er, daarachter. Ja, te gek, te gek, te gek, mooi. Yes, shut up. Nice. je nog met kwartier van het ene recht kan je gaan.
Dat was best oké. Maar voor best wel oké zijn wij niet helemaal van Zuid-Limburg helemaal hier naartoe komen rijden. Dus Gennep, gaan we dit nog een keertje overdoen, maar dan met het hele plein. Gennep, gaan we dit nog een keertje overdoen. Yeah! Oké, dadelijk bij 4 gaan we met z'n allen helemaal naar rechts. En dan gaan we met z'n allen, inclusief de geesten van Aladdin, helemaal naar links. Gennep, are you ready? Alright. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, no links. No rechts. No links. No rechts. Springen op de zee. Welkom in Gennep. Welkom op het allerhoogste plekje van de deur. Mensen, welkom in Gennep. Jinkeren en dat is wie het geeft op deze party in Gennep. Welkom op het allerleukste feestje van de deur. Mensen, welkom in Gennep. We mogen elke dag maar zo'n feestje zoals hier. Dames en heren, de winnaars van het LVK nummer 1 hebben ze gescoord. En het is zo dat dit mijn biermomentje is, dus dat ik ga genieten van de fantastische zang van Ivo en Paul. Dames en heren, Frunz, tot een allerlaatste run!
Maar de vereniging wil ik zingen. Wat is er over? En we zingen het maar. Zet ik vuur met lekker veken. En die varkenszon, dat zit niet veel. Deze morgen is gebleken aan de teken. Vriend tot de allerlaatste ring. Zet een glaas op de oven, van oven en vanaf. Want deze vaste oven zit van rechts voor vriendschap in brand. Duizend zinnen, we verblieven kampioenen van de nacht. Dus met een ring, voor mijn vriend en mijn vriendin te beginnen, maar op de resten we toch wel gewacht. We zetten gaas op de oven, van oven en vanaf. Want is het een vaste oven, en is rechts voor vriendschap gebracht. En alles wat ik wil zeggen, heb ik 3 keer gezegd. We zijn vriend tot de allerlaatste ring. We zetten gaas op de oven en vanaf. Ik heb al 100.000 keer en nog meer, telkens weer op zo'n oven, die een oven gewacht. 736.000 jaar, heel ik voor, wordt nog met dit nummer gebracht. Roep een vriend, de oven en de nacht. Zet de kaas op de oven, van oven en vanaf. Want deze vaste oven zit van rechts voor vriendschap gebracht. Door die rozen maar lullen, door de fase maar vullen. We zijn vriend tot de allerlaatste ring. We zetten kaas op de oven, van oven en vanaf. En loop ik nog even, en loop ik even, zijn mijn vriend tot de allerlaatste ring. We zetten kaas op de oven, van oven en vanaf. Dames en heren, onze drummer Ivo, onze toetsenist Paultje! Die mannen kunnen ook alles, hè? Oké, kleine wisseling. Dames en heren, we gaan even hakken. We gaan even knallen. We gaan even alle energie eruit halen die er nog in zit. Oké, Gennep! Zet je nou gewoon Ik ben niet Gans van Rummen! Tot voor wie hergevaren! Gennep, zet je nou gewoon
in een lijn, doe eens in een lijn, doe eens in een lijn. Al die jaren, ben nog nooit alleen. Onbestonden pubers in het hele platteland. Met kozen voor het leven, we zingen hier aan de kant. We golven gaas, tot aan de Maas, verdelen onze tijd. Ik moet trein nog Gennep, want fietsen wordt te wiet. Doe eens in een lijn, doe eens in een lijn, doe eens in een lijn. Na al die jaren, ben nog nooit alleen. Hoi hoi! Doe eens in een lijn, doe eens in een lijn, doe eens in een lijn. Na al die jaren, ben nog nooit alleen. Here we go! Ik blijf hier de hele avond staan hoor, mij interesseert er geen zak. Ik vind het gewoon gezellig. Dames en heren, dit is onze beste medley, volgens mij. Dus ik heb van jullie alle energie nodig. Zijn we er klaar voor? Here we go! Whoa!
land. We kregen ons te eten en te drinken in het zand. Gennep! We worden nog gedanst, dat was zo schön. We hebben daar gezongen en we woorden gaan niet meer. We hebben nog gedanst met blote been. We hebben nog gesprongen en we woorden gaan niet meer. Gaan op jullie! Dames en heren, Paul op de toetsen, die was zo schoon. Hij speelde de kazookie, wie geen einde dat kon doen. De Polonaise nog één keer, de laatste keer Polonaise met promillage. Hey, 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 hey. Saying goodbye to friends, saying goodbye to loneliness. I'm on my way to Rio, the place where I wanna be. You know that I soon will leave, so don't try to make me stay. I'm on my way to Rio, like fucking fucking rain. Don't you ask me why. Don't you start to cry. I got to be a little stronger. Don't you ask me why. I got to live a little longer. Don't you start to cry. I got to be a little empty. Rio, yes, Rio. Somebody white. Rio, yes, Rio. Until I can get my satisfaction. Dames en heren, een of andere bal, hier is het. Hey, en hier kan trekken, die bedoelt applaus, en nu kan de jury, hier kan alles. Met de ster op het licht, is de viool en over het land dat begint op de lucht. Hey, vuur in vuur, laat het zien en vuur. Dus dit is heel vreemd, op het zetten en het heen. Ja, met z'n allen. 1, 2, 1, 2, 3, zuur. 2, los. Ja, zuur. 2, los.
Wat een energie, wat een feest. Maar we laten ze niet gaan, of wel? We willen er nog één. Ons, wie kan er wel? Geen energie nog lang niet op, jongen. Geen nog lang niet op. Energie nog. Oké, we gaan het volgende doen. We gaan de dieren sluiten. We gaan de dieren sluiten. Onze fotograaf staat daar. Dit is onze geluidsman, onze fotograaf, onze kinderprofielman. En Pim gaat daar een foto voor jullie maken. Super gezellig, doen we een handje in de lucht. Komt die morgen op Facebook en Instagram. Als wij dat een te gekke foto vinden. En alleen dan doen we nog een nummer. Yes, zijn we klaar? Zijn we klaar? En misschien de intro van snel wat je moest doen. Happy evening. Zo. Wie hebben de mooie kant als jas? Hoi, daar gaan we. 1, 2, 3, shisha. Allemaal, hè, kom op. Anders doen ze niks meer. Wat is die foto? Is die goed genoeg? Weet je dan gaan we twee dingen doen. We hebben de introotje. Ze vragen al de hele tijd. Dames en heren, Paul, onze gasten doen ze niet ooit. Gaat het hele veld in vuur en vlam zetten. Dit is ons laatste nummer. We vonden het fantastisch met jullie. En dankjewel dat jullie geen DJ of geen D-Mac op het einde hebben. Dat de organisatie voor een liveband heeft gekozen. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. Het is super vet. Dank jullie wel. Still climbing, and the month that all began when we were kids. I dropped the veil, and I act like we're not real, and I feel the consequence. Days like careless words, closing in my mind. Here we go!
such a pretty one. And the naked rose of flushing skin would tease me through the night. Now I hate to leave you there. If you need me, I'll be there. Don't ever let me down. Days like devil's words goes in my mind. Jump up and get down! I think I will let you go. Here we go! Tonight, I think I will let you go. Oh, stop! En dat is als we minimaal 10 mensen bij elkaar op de schouder gaan zien zitten. Dus 10 mensen. Bij elkaar op de schouder. Here we go. Dit is 1. Nice. Iemand moet de eerste zijn. En dan is de tweede. Yeah. Nummer 3. Oh, wat een kick. Ja. Kijk, ja. Nummer 4. Een tuchtel. Michelangelo. Nummer 5. Oh yeah! Nummer 7, het pakje gewoon hebben. De kassen met kapel. De geest van Aladdin. De Nirvana chick. Yes, en nog eentje. En nog eentje. Oh, daar is iemand topless. Wat leuk, ik heb hem. Yes, nou dan gaan we voor de 20. Oké, we durven. We willen meer mensen op de schouder. We durven. Nog een keer, pak de shit. Hop. Op de schouders! Hey, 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 hey! Ja, daar kom op, mooi! Aan binnen! Aan de veiligheidsperiode! Kijk! Yes! Daar een eentje! Daar een crewlid! Super, super, super! Even zitten, goed op elkaar letten, want nu gaan we door. And I touched your face, I cut it back away. And I call your name, I do it to go clean. Stuck in that brain. And I call your name, I cut it back away. Jongen. Wat een feest, wat een feest. En ik denk dat ze nou echt verder moeten. Heel zie je nog niet op, maar beste zanger, daarna de kom even van de buurt, jongen. Kom even van de buurt. Ik weet wel, ik ben niet alleen. Ik heb de hele band afgenomen. Maar we zien wel fantastische muzikanten. En we volgen je in de bal, was het niet? Vandaag bij. Ja, is duidelijk hè, is duidelijk. Allemaal!
spelen. Wij moeten over een uurtje wat spelen we? Meteren. Meteren? Nee, die meteren. Of zeggen we met z'n allen meteren? Weet je wat het is, jongens? Vastelovend is het een gek feest. Carnaval is het een gek feest. En er is maar één ding dat ik liever doe dan het zelf vieren. En dat is hier op het podium in fucking Gennep staan. Dat zeg ik je wel. Oh, laten we alsjeblieft nog een keer mogen terugkomen hier. Onze gitarist even pissen is, heb ik gewoon een optreden geregeld. Oké. Kunnen jullie nog zonder gitarist? Kijk nog wel goed. Oké, hey, Stuntje Angels. Oké, we gaan even dit zonder gitarist doen. Hier zijn we. Dus ik heb even jullie hulp nodig. There's a when we're gray inside of me, that's salvation. Let's stay away so when I'm lying in my bed, thoughts run through my head, and I feel like love is dead. This is for you, I told you that. I'm loving angels instead. Shut up and do it. Down the waterfall, but you need me, take me. I know that life won't break me when it comes to love. She won't forsake me. Yeah, cool, wait up. Was dazwischen uns, auch dies, die Melodie, the